Welkom bij de Eindsprint, het programma waarin we vormsjoggen op het Frieske sport hier van 2024. Maar dat net alleen nog, we rikken ook de oeuvreprijs uit. Maar eerst geven wij de gasten van het komende Jelloeren. Zowat, kampioen van Nederland, spelen Europees op de Faroe en in Griekenland. En is maar 20 hier een groot talent en sterkhouder van VC Snits. Mag ik een applaus voor volleybalster Riks van der Wal. Ja, Riks. Wie het kampioen wordt, maar Snits het mooiste was in die volleybalcarrière onthoud aan mij makast? Ja, want hiervoor ben ik eigenlijk nog nooit kampioen geworden in ik maar iets. Dus met die een landstitel, dat is dan wel een mooie prijs om te winnen, ja. Hij speelde 14 hier in het eerste van LDODK, maar hadden dit hier op mijn topkorbal. Zonder eer Ahoy helle te hebben. Wolwater Vrood en Europees kampioen met Oranje. Dit is Erwin Zwart. Erwin, wat waagt het zwidder? Het helium van al die mooie prestaties of het missen van Ahoy met LDODK? Nou ja, het missen van Ahoy, zeg maar, dat hiek liever. Maar ja, die orenprijzen zijn hartstikke mooi. En ik heb een mooie carrière, dus prima. Hij brust dit hier terug als hutfietser. En hoe? Hij woont verskate koersen op profniveau. Tekende een contract bij team Jaiko Alula. En liet Jen rapper rond te komen als een man als Laporte. Hutfietser Jelte Krijnsen. Ja, Jelte, het seizoen loopt nou stil. Hier is het begin van het oude seizoen verwachten dat volgend seizoen, het komende seizoen, bij een World Tour ploeger hier is Soest. Nee, absoluut niet. Het was echt wel een hele grote stap, een stuk groter dan verwacht. Dus ik ben er echt super blij mee dat het zo is uitgepakt. Dit wie het hier, van uw gasten. Clap your hands now. Dit is een van de grootste overwinningen uit de geschiedenis van het team, hoor. Wint hier in Holbeek, komt uit Nederland, komt uit Friesland. Jelte Krijnsen is de allerbeste hier. Wat een beest. Reroute the rivers, let the damned water beat. Hier is het gespeeld. De LDODK. We nemen afscheid van Erwin Zwart. Het zal een lange terugreis worden naar Gordijk. Hij blokt, het is Pietje over. Snits is Nederlands kampioen. Voor de tweede keer op Rieven. Het wie een smash die het aanmaken laat door Riks van der Wal. Ja, dat wie u nogal enthousiaste collega Willem vermeld wordt. Die wie nog blieft bij het Nederlands kampioen van VC Snits. En wij natuurlijk ik. En Riks van der Wal. We beginnen bij die. Doon neem ik gewoon ik. Wat ik bij die beginnen. Wat was als eerste fot? Waar was dat daar? Wij hebben, onkomende snel hebben we nog een wedstrijd. De Benencup in de Maasport in Den Bosch. En dan speelt het Nederlands landskampioen in de Belgisch landskampioen. Ja, dat is Nij, toch? Ja, dat is dit hier geïntroduceerd. Dus dat is en bij de Fralisa en bij de Malisa die spelen Nijus. Is dat leuk? Ja, ik vind het is een hele nieuwe ervaring. En het zal een hele andere atmosfeer wezen dan gewoonlijk. Maar het is wel een extraatje die we het maaien. Ja, en dat is wel een redelijk hoog niveau, hè, België? Ja, België is vol prof, dus die kent vaker op een dag trainen. En die willen het even vertellen. Dus ja, dat is wel een stapje extra wat zij er nog bij doen. Ja, maar als er tussen Christ en Ad en hij wel weer onder de bak. Hij stond dat vaak mij maken, Erwin, bij LDODK? Ja, wij moesten niet altijd aan de bak, Max. Wij hier een challenge in Rotterdam. Dus wij hier in deze periode eigenlijk nooit vrij. Dus ja, op een gegeven moment win je wel blij dat je even vrij wint. Ja, daarom. Ja. Nou, je bent altijd wel trainen eigenlijk, hè? Of al wedstrijden of trainen, toch? Ja, meestal wel deze periode wel wat rustiger. Het is ook altijd deze periode dat er geen trainingskampen zijn. Dus eigenlijk iedereen is wel thuis. En ook met kerst is het wel fijn om even een rustperiode te hebben. Even waarom, naar het vorige seizoen, Rikst. In de opzet van je competitie is een reguliere competitie. Dan een kampioenspool. En dan de play-offs, waar de prijzen verdeeld worden. Als ik nou zeg dat je hem eens in al die ronden oppermachtig wien, heb ik dan gelijk? Ik denk dat wij wel het grootste deel van het seizoen boven ons staan, ja. Ja, eigenlijk wel. Maar oppermachtig? Nou, oppermachtig ben je nooit. Er ben altijd ploegen waar je van Vlennen kennen. Want als we oppermachtig wisten, wie hier een week de beker won. En die hebben we net won. Dus. Zijn ze jezelf nou nog een teerpunt om? Ja. Ja, echt, ja? Ja, die wil ik nog. Ja? Die heb ik nog net. Nee, ik heb de Supercup en ik heb wel landstitels, maar ik heb nog geen beker. Nou, dat kind dit seizoen, want je zit er nog in. Je zit in de kwartfinale. Ja. En wist ik al 20, dus ja, dat is dan net zo vol. Best wel 21, wat is verrek. Je hem treffen in de finale, in de play-offs Utrecht. Hoe gong je hem die finale in? Nou, Utrecht is best wel een verrassende ploeg dat seizoen. Lik het zo zeggen, want ze vanuit de B-pool is nog helemaal weer
hebben ze zich werken naar de Apel-ijs. Ja. Want 3 en 4 van de Apel die speelden ze in de 4 en 6 van de Bepel. En zij weer, volgens mij als zegt de trok aan. Ja, het is soms hegere wiskunde in die... Ja, dat is net volle maar vermoeien, denk ik. Nee, klopt. Maar die hebben toen, volgens mij, die Assen en Apollo nog uitschakelen. En die ben wel bij de Apel kwam. Dus ja, dat we eigenlijk een positieve verrassing voor u. Want we de eerste keer hebben natuurlijk iets in Utrecht spelen. En we kennen de hal, we kennen de speelserschoenen heel goed. Dus ik denk vooral dat dat een heel groot voordeel voor ons want best is eens. Je bent de grote favoriet. Ja, dat wel. Ja. Je winnen dan thuis het eerste duel makkelijk. Ja. Met z'n op papier 3-0, dus dat wie ik... Ja, ging vrij vlot. Dus dan weer de kwestie van armheid in Utrecht. Mm-hmm. Ja? Ja, wel, ja. Ja, je kan er nog wel een wedstrijd of vast knopen om thuislands kampioen te worden. Maar ja, dat doe je lauwer niet een keer. Oké, maar hoe weet je dan dat je dan die eerste set achterkomt? Je komt hier 1-0 achter. Ja, zij mutten en zij jouw extra gas. En ik denk dat ik altijd iets van snits wist is om een beetje te zien. Oh, wat komt er op is? Oh, wat geven we nou eens even aan? En ze volle gas te Jan als dat nodig is. In plaats van vol gas te Jan. Gewoon gas Jan wat nodig is. En dan voorbloeien en voorbloeien en voorbloeien. En dan uiteindelijk komen we er wel. Ja, dat is een beetje snits eigenaast. Je komt een set achter, maar het wordt wel twakkeliek. Ja. Dus er komt een beslissende 5e set, 50 punten uit. Hoe wie het bij dienstzenuwen op dat tijd? Best goed. Oh, ja. Vrij rustig eigenlijk. Zoals ik ons af van wat is dat eigenlijk van zenuwen? Zenuwen, hoe heb ik helemaal net? Ik heb alleen zenuwen voordat ik begin met de warming-up. Dan denk ik van, oh, kan je er weer? Ja? En dan, ja, eigenlijk wel een beetje. En dan begin je te draven, heten we maar wat speelseizoen. En werd er van tevoren natuurlijk ik altijd wel emotioneel. En dan, dan begin je en dan die 5e set, dan denk je, ja, me breven. Heel beheersen. Herken je hem dat eigenlijk? Zenuwen van de wedstrijd, maar nee, de wedstrijd eigenlijk helemaal net? Tijdens de wedstrijd helemaal? Met wielrennen, ja, het is sowieso een lange wedstrijd. Dus als de hele tijd een zenuw op de fiets zit, dat zou niet goed zijn. Maar ik heb eigenlijk nooit heel veel last daarvan. Nee, gelukkig niet zoveel. Ook niet, wat we later nog horen als op Elsteen race, had ik het gevoel als een binnenkist dat de zenuwen dan wel gieren door je lichaam of is dan kalm? Nou, het alleen echt in de finale, de laatste paar kilometer, dat wel even hebben opspeeld. Maar het is nooit echt dat ik er langere tijd last van heb. Laten we naar die finale gaan, Rikst. Want Wien kijkt die 5e set. Je komt een 14,5 voor. Ja. En dan komt die moment. Ja. Wat gebeurt er dan? Ja, ik zet een keelblokdeel op Marley Bak. Net zo nuchter, man. Ja, sorry. Dat wie het, de 6e keelblok en that's it. Toen kwam we naar huis. Ik gewoon met Bos is ik gewoon een beetje uitrekenen van oké, als we nou de hele tijd om en om een punt scoren, dan mag ik er nog in. Dus ik ben midden, dus ja, had ik achtersteen ook sting net in het veld. Dus ik dacht wel van oké, dan kom ik nog wel voor. Dus dan kom ik er nog in en dan denk ik van nou. En we hier gewoon een goede serve, dus dan wist West Hinnemus in de blokkering en dan 6 del en dan 1 punt en dan denk ik, we hadden gewoon wel in. Ja. Het was de titel in de TOS en dan maar hem Europees. Ja. En vorig jaar moest je hem, of dit jaar eigenlijk nog, nee, vorig seizoen al, dat vorig jaar, ik had je in Praag, wie hem eigenlijk kans lezen. Ik had die wedstrijd in Nation, dat wie een beren van vooral, joh, met samen te zeggen, die sloeg je hem eigenlijk, vermot, mag dat zeggen, net altijd denigrerend, maar ja. Nou mocht je hem een ploeg uit de Faroe-eilanden. Ja, dat is echt heel bijzonder. Ja, die vrouwen die kwam, die mochten eerst naar Justa komen. En die hier nou ik al praten om op zomervakantie te gaan naar Nederland. Om Nederland nog meer te ontdekken, zo mooi vonden ze. Dus dat was wel echt heel grappig. En die hier nog nooit een sportkantine jongen en dat soort dingen. Dus ja, dan ben je 20.000 mensen op die eilanden. Dus dat hier een hele wereld van zien. Wie dat voor je zat toen je hem daarheen ging? Nou ja, ik denk dat ik ben zelf net zo wereldvreemd. Ik mag graag reizen en zo, maar ja, de Faroe-eilanden, daar komt net zo gauw. Nee. Dus dat is wel echt een hele bijzondere ervaring, hoe liefs alles is en hoe mooi ik vooral. Je weet dat het makkelijk is. Dan maak je naar Griekenland. En Griekenland, daar is volleybal groot. Heksenketels. En dan maak je hem in Thetis Athene. Mm-hmm. De eerste verlies je maar 3-1. Wie dat een kansloos gevoel krijgt als je in Praag op wie dat oors? Dat weer heel oors. We hier een echt wel kans hadden om een ronde 4 te komen. Alleen nog dan merk je toch wel dat zij een stukje minder fouten maken dan dat wij doen. Omdat zij vol prof binnen en twakken trainen kunnen. Ja. En je een trainer? 1 keer op een dag. Ja. En dan 4 dagen. Dus dat is op zich nog wel aardig voor in de Eredivisie. Maar net voor internationaal niveau, nee, zeker net. Nee, maar je wil er wel eens kijken, maar 3-2 die verliezen dat die laatste. Dus het wie nog wel
Nou, je ziet het zin on. Wie is dat gevoel er een beetje? Nou, als wij hier dan wel 3-0 of 3-1 winnen met nog een golden set uit te dwingen. Ja. En we stingen al 2-1 achter. Ja. Dus we konden, daarna weet ik al kleer. Dus toen sting Henriette aan de kant, want Erik wie hartstikke ziek. En toen... coaches. Ja, toen zei Henriette van... Eerlijke volleybal, geniet ervan, sjug heen om die hinnen en maak ze er wat moois van. Nou, om er dan nog zo'n vuur te zetten, te slepen, marginaal, dat is wel heel cool. Laatste vraag nog even. Er is nou Jin 20 hier. Ja. Sterkhouder van de Nederlands kampioen. Dat denk je, nou, dan moet er een transfer komen. Ja, dat zou je wel denken, hè? Nou, ja. En? Vertel. Nou, ik ben nog heel leuk aan het studeren. En ik zit nu in mijn trede hier. Ja. Dus ik ben wel van plan eerst mijn papiertje te halen en dan van terug. Want nou, dat weet ik nog net zeker. Maar in ieder geval heb ik nog een hier tas aan bij Snits. Ben je er ook clubs die onder die loeken? Duitsland, Frankrijk of zo? Nee, maar wel sportmanagement, dat wel. Ja. Ik nog net bij een sportmanagement tekenen. Want ik denk, waarom heb ik een sportmanagement ook toch nog een hier bij Snits bedoel? Ja. Dus nee. Een heel soort succes in Den Bosch, morgen. En mooi dat je wist, Rick van Wal. Dankjewel. Dankjewel. Gaan wij terug naar korfbal, Erwin Swart. Dit wie het jaar 2024 dat je ophouden bent op het hoogste niveau. Hast je na die laatste wedstrijd in die hele finale in DVO, we hebben het eraans nog horen, echt les gewoon van dat verneemde zwarte gat west als topsporter invallen bent? Nou, het valt eigenlijk hartstikke mee inderdaad. Tuurlijk, als je nou in de hal komt, dan vind je het nog hartstikke mooi. En dan ga je dat al die jaren dienen. Dus dan denk je, dan krijg je nog wel eens de kriebels natuurlijk. Maar nee, verder ga ik me zo'n werkje gewoon. Ik ga een liedje krijgen. Dus er ook nog maar van alles. Dus, je tiert wat zwarte gat? Nee, wat dat betreft net. Nee, dat is wel oorzaak. Die sporters die echt, die dan nooit meer, of net werkjes is, maar die vallen misschien in een zwart gat. Maar dat is voor u eigenlijk is het oorzaak, omdat je werkje er nog gewoon eerst. Dus je sociale leven gaat gewoon terug in dat opzicht. En voor sporters die alleen maar echt sporten en daarna geen werk hebben, wat dan ook, dat is oorzaak. En dan gaan Peer meestal daar best wel les van, dat snap ik wel. Ik zei het, kijk al de wedstrijden in DVO, wie die laatste, de hele finales van de Korfbal League. Je begint als tweede de play-offs in. Onderom mij onder het Grutte PKC. Je begint het voordeel van een eventuele beslissende derde wedstrijd in eigen hal. Hing je meer als ooit het gevoel dat het nou echt mogelijk wie voor het eerst in de skiertnis Ahoy en de finale om de titel hellen? Ja, en sowieso de club is van Lietzo aan begonnen inderdaad. En we binnen elke jaar eigenlijk stabieler worden en op een gegeven moment naar de top daar. En natuurlijk dan hier je zeker voor hier wie er echt kans. Toen hier ik zelf het gevoel voor het eerst dat we toch, we gaan nou echt een team staan wat mij kent was, is maar om die finale inderdaad. En, Internationals, Marjolein Kroon, Femke Faber, Julian Vrieswijk, Do natuurlijk. Ja, dus hier eigenlijk een hele mooie mix van jong naar oud, zeg maar. Wat je hier, dat is gewoon uiteindelijk mislukt, zeg maar, zo het is. En ik had ooit een keer hier nog een keer toch dat hier mij Friese boden. Toen het corona kwam, toen kwam ik heel goed zeg maar, terug. En toen stonden we op een gegeven moment ik bij de play-offs. En toen hield het seizoen op. Toen had ik het gevoel van, nou, geef het helje. Maar de oude hier, we je tweede heel makkelijk eigenlijk in verhouding. Maar die jaren daarvoor, toen werd je krijg vierde. En toen is het net slagen helaas. Nee, en dat is wel jammer. Je verliezen de eerste thuiswedstrijd in DVO eigenlijk heel verrassend. En dan stiert de druk er dus volop voor die uitwedstrijd in Bennekom. In hoeverre is dat toen in de gaten van, dit komt je laatste wedstrijd wel eens worden? Ja, daar ben je eigenlijk helemaal niet mee bezig inderdaad. In beide wedstrijden vind ik gewoon, dat hebben we momenten laten lezen dat we net, want we stonden bij beide wedstrijden 2 punten voor. En dan mag je gewoon terugzetten. En dat hebben we net in. En zo simpel is, dan wordt aan de andere kant wel scoort. En dat is bij ons net gebeurd. Dan kan je nog giel. Ik eindig in mijn carrière nog heel mooi mijn gele kaart. Ik denk dat maakt dan ik nog maar een keer. Nee, dat weer heel zuur natuurlijk. Onterechte beslissing vind ik het nog steeds van hem. Maar van die scheids. Maar, belachelijk. Belachelijk, ja. Zeker. Had je een idee hoe grut, korfbal, hoe fanatiek en hoe sfeervol dat er naar tag gaat? Ja, ik werk je bij Rinsma Modeplein, dus dat is de hoofddoel. Dus dan krijg je dat wel wat bij, ja. Zo, daar is dan wel tikkie. Ja. Jelte, had je een idee? Had je ons een korfbalwedstrijd op het hoogste niveau? Nee, ik heb er nog nooit gekeken. Ik heb geen idee hoe dat eraan toe gaat. Nou, maar ik vind het wel superleuk om deze verhalen te horen, dat wel. Maar nog nooit een wedstrijd gezien. Zet het op die listje zoekjes, hè, want het is echt de moeite weg. Erwin, nog was het 6 keer de hele finales hellen. Ja, nooit Ahoy.
Nee, dat is... Ik ben flauw, hè? Sorry. We hadden een sfeer erin al, hoor. Ja, nee, dat maakt net. Heel veel jaren wie wij net favoriet. Toen we in de Waaploeng, Top en PKC, die alle internationals hier. En wij in verhouding net. En dan ben je de underdog. En dan hoop je een keer te winnen. Alleen dat hij uiteindelijk won, play-off won. Maar die wedstrijd zien Top PKC wonnen we net. En zo simpel is alleen dit. Je moest gewoon eigenlijk pieken. Alleen wien we aan het einde van de competitie winnen best wel wat blessures. En dat had dus uiteindelijk opspelen. We trainen eigenlijk de oude ronde. De laatste weken waarbij we eigenlijk pieken moeten, trainen wij net compleet. Misten we gewoon een aantal uit het team, draaien denk ik. En dat is altijd een nadeel. Alleen aan de andere kant, wie er nog steeds kans, wie wel fit voor de wedstrijd. Alleen het kwam er helaas, wie net in topvorm. En dat moet je wel wijzen aan het einde. Nou, laten we dan positief afsluiten, Erwin. Want dat is gewoon een LDO-DK-icoon, dat mij wel zeggen. Daar had 14 hier in het eerste spelen. Ik mijn broer, daar had titels pakt met het Nederlandse team. Vooral titels, Europese titels. Wanneer had voor het moment was dat je waarom zegt op die carrière en dat is toch wow, ik ben grutsk wat ik presteerd ha. Ja, dat ga ik eigenlijk nog net echt zo zien. Nog net echt gewoon. Ik bedoel, ik ben nog kwartling stappen, maar natuurlijk, je denkt er ik wat Jolien. Ja, nee, het is ook wel een tiertje, alleen nog, daar ga ik nog net echt sappen naar tocht. Natuurlijk, je denkt heus wel eens van, het is prachtig wat je er die naar West binnen mijn Nederlands team en alles. En mijn elke kijk, wij kwamen vooral, dat vind ik heel mooi. En eigenlijk bloedt die hoofdklasfinale, de promoties is maar mijn eigen club uiteindelijk bloedt alsnog bij. Omdat ik ben er op meerdere clubs voor vregen, alleen nog altijd bij mijn eigen club blijven. En dat vind ik gewoon prachtig. Hè? Dat je op fietsje heen gaat en uiteindelijk altijd blauw bent. En toch naar de top bent gaan uiteindelijk. Zag je het ik, Riks? Gewoon een hele carrière bij VC Snitbleeuwen. Ja, we krijgen naar Roos van Wijnen, ja. We kennen, ja. Dat zitten wij het, Erwin. Wij zijn grutsk op die carrière, op die prestaties. En dank voor die komst. Ja, dankjewel. Jelte Krijsen begint het hier de stap maken naar een continentaal team. Dat mag we denk ik even uitlezen. De naam is Parkhotel Valkenburg. Ik daar sturen we wel een dikkie voor. Sis maar het twanij heegste niveau. Kan ik stellen, ik maar al een beetje negatief te beginnen. Kan ik stellen dat van dit seizoen eigenlijk nog nooit echt iets woen hast? Iets bijzonders? Ja, dat kan je inderdaad wel zeggen. Ja, wel een paar koersen, maar niet van dusdanig niveau. Nee. Dan komt 12 april. Wist dan wat werk toe hebt, 12 april? Nee? Dit wordt wel lang. Ik denk de eerste etappe-overwinning in Frankrijk. Ja, Tour de Loire et Thouars. Mooi is toch? Dat is oefenen. Nee, ja, juist wel, hè. Tour de Loire et Thouars. Ja, midden Frankrijk. Hoe bijzonder weer dat als die woenst? Dat was al wel een mooie, sowieso wel een goede bevestiging. Ik heb daarvoor ook wel een paar korte uitslagen gereden. Dus ik merkte wel dat ik echt goed de winter uit was gekomen. En dat ik op continentaal niveau ook mee kon doen. Was natuurlijk het eerste jaar op dat niveau. Dus was in het begin even al wachten. Maar dat was wel heel mooi om daar te winnen. Het was ook echt wel een goed bezette koers. Dus dat was voor het zelfvertrouwen ook heel goed om daar te winnen. Is dat een soort van tropraak eigenlijk al? Wel op continentaal niveau. Maar bij de profs kwam hij door wat later pas. Ja, want dan wist ik nog hoe winningen in de druivenkoers. Wist in de Sinai, de Tour of Taihu Lake. En de etappe in ronde van Denemarken. Wat was eigenlijk de mooiste? Ik denk wel rondom Denemarken. Dat was de eerste profkoers. En ook nog in het tenue van Parkhotel Valkenburg. Het is wel een beetje de ploeg die mij de kans heeft gegeven waar het ook wel begon. Ja. En er lijst gewoon een Matteo Trentin erop. Nou, dat is toch een grutte namme. Ja, het was inderdaad wel een sterk bezette koers. Dus dat maakt het wel bijzonder om daar te winnen. Ja, dat maakt het bereik wel indruk. Erwin, wat best liefhebber, vertel eens correct. Ja, nee, zeker. Ik volg de meeste koers die volgen gewoon Trentin weer. Gewoon een hele goede renner. Echt een klassieke renner inderdaad. Dus dat is net mis, nee. Ze stoot wel eens op de bank even te zien naar de Ronde van Vlaanderen of Sarix? Nou, mijn mem die zet het op en het sjukt volgens mij, maar nee, hij is net. Nee. Maar kom het seizoen, dan kist hem eventueel zien, hè? Dan kist het toch wel on, hè? Ja. Daar is ik nog in een eigen provincie. Aan het einde van het seizoen eigenlijk al. De Elfstedenrace. Door die eigen achtertuin, hè? Klopt. Ja, we reden op Bolzert heen inderdaad. Hier is de Westwadde. Hier is ik het idee dat het in die koers eigenlijk de sterkste weer is. Achteraf misschien wel. Alleen tijdens de koers had ik nog misschien minder door. Dus daar toen die kopgroep wegreed, toen was ik eventjes niet heel scherp. En daar heb ik later de oversprong gemaakt. Ik denk wel, op dat moment was ik wel een van de sterkste. Anders dan rijd ik niet zo naar die kopgroep toe. Alleen, daar kwam ik naar de finish pas achter. Wie is dan, wat overheerste dan? De teleurstelling dat Stwarde warest correct? Of toch nog wel de blitzkip dat Stwarde warest?
Ja, eerst wel een teleurstelling, maar redelijk snel kon ik daar wel goed mee leven. Want het was natuurlijk wel, had natuurlijk een heel stuk minder uit kunnen pakken. Ja, Taco van der Hoorn wint die wedstrijd, maar eigenlijk wie is toch de sterkste toch? Ik bedoel, ik krijg die commentaar in bij die wedstrijd. René Goochiemster ziet naast me. We zijn echt positief verbaasd en verrast eigenlijk. Dat is zo sterk weer. Dus dat is echt Europees kampioen Laporte laat er eigenlijk op. Ja, dat verbaast mezelf ook wel inderdaad. Want ik wist dat Taco was al weg, dus winnen lukte sowieso niet meer. En waar ik met 3 man reven erachter. Dus ik dacht, ik ga die sprint gewoon heel vroeg aan. Dan word ik sowieso derde. Ik was eigenlijk al vanuit gegaan dat Laporte nog over me heen zou komen. Ja, het ging voor mij op 400 meter ging de sprint aan, wat normaal gesproken veel te vroeg is. En uiteindelijk kwam hij niet meer overheen. Dat verbaast mij ook wel heel erg. Nou, die is volgend seizoen bij een World Tour ploeg. Dus maken ze gewoon die stap van het 2 niveau in 1 keer. Naar de ploeg van Jaiko Alula. Mooie ploeg die de Pieter Wening onderdoor natuurlijk. Maar ik renners als Groenewegen, Matthews, Ben O'Connor, Caleb Ewan. Had je er zin in? Heel veel zin in. Ja? Zeker. Ja. Ik zag in zo'n glimlach van eerst tot eer. Ja. Wat is dat? Waarop ze er zo volle zin in hast? Ja, het is toch wel echt een droom die uitkomt. Het begon eigenlijk als hobby, het wielrennen. En ik kan nu gewoon zeggen dat het mijn werk is geworden. Ja. Dus veel beter kan in mijn ogen niet. En wist al was er hier dus dit seizoen? Het grootste deel van het programma is bekend. Eigenlijk tot aan juni. Dus ik begin in Spanje rijd ik eerst wat koers. Wat eendaagse en wat meerdaagse. En dan het echt grote doel is het Vlaamse voorjaar. Dus dat begint met 1 maart het openingsweekend. En daarna is allemaal koers als E3, dwars door Vlaanderen, Gent-Wevelgem, Ronde van Vlaanderen en Parijs-Roubaix. Zo. Dus dat is eigenlijk het eerste echt grote doel. En daar hast al het eerste trainingskamp bij de ploeg aan. Hast alleen maar de voest op tafel slaan en zei van ho, je brieden voor mij in het Vlaamse voorjaar? Nou, ik denk niet dat ik dat gelijk probeer in het eerste jaar. Ik nu nog wel een beetje bescheiden. Want dat zul je rol weer knechten varen inderdaad. Nou ja, de naam die het Roelof kreeg, ik neem de klassieke renners. Een Michael Matthews, een Dylan Groenewegen. Een echt grote koersen wel. En de wat kleinere koersen die ik in het begin van het seizoen rijd, zoals in Spanje, daar mag ik ook al redelijk snel voor eigen kans gaan. Dus dat is ook wel heel bijzonder dat ik als eerstejaars prof, dat ze nu al vertrouwen hebben dat ik als kopman daar kan rijden. En als ik daarnaast, wat ik lees dan wel graag op de bank, is wel een beetje zo heel een beetje dromerig sliepen en dan zijn lekkere koersjes in. Waar maar we dan vooral op letten bij die? Maar we denken onder de sprint, Bisto in die graag ontsnapt, de Grote Bergen, waar maar we naar Jen. Vooral het klassieke parcours. Dus zoals in Vlaanderen is, wat ik zei, een beetje op en af. Maar niet al te veel. En dan het liefst wel in aanval. Dat vind ik wel het mooiste. Aanvaller. Ja. Grote ronde, zeg dit hier? Zit dat er al in? Nog niet zeker. Giro sowieso niet, want dat is eigenlijk te dicht op het voorjaar. Dus op Parijs-Roubaix. Tour is ook een kleine kans. Een hele kleine kans. Omdat als eerstejaarsprof is het natuurlijk wel een hele grote stap. Dus als het een grote ronde wordt, dan worden we waarschijnlijk de Vuelta. Maar dat is nog lang niet zeker. Het ligt gewoon heel erg aan hoe het eerste deel van het seizoen gaat. Dat je dan naar inskekelen op Eurosport, dat je de Vuelta sjorgen en dan sjorg je Jelte Krijs niet de kopgroep. Precies in al die dijnen. Maar nou riet hij, ik voel dat maar Pieter Wening en Leo Westerman. Ik altijd fantastisch op te volgen. Dus dat is leuk. Gaan we zin in. Een heel soort succes, Jelte, in die eerste jaar als prof. Dank voor je komst in Dijnem. Welkom bij waarom. Je hartje of joggen nog altijd naar de eindsprint. Op tafel dit jaloeren 2 Paralympiërs. Ze die les 3 keer mee onder de Olympische Spelen. En alle keren kwamen ze thuis met medailles. Dit hier wien het er maar liefst 3. Een applaus voor Amazone Rikst van der Horst. Rikst, in hoevier is het helien van Paralympisch goud nou nog altijd een grote droefveer voor jou? Nou, het is wel zeker een grote droefveer. Dus het is nog steeds iets wat op mijn lijstje staat. Dus grote motivatie. Waar weet? De teleurstelling van het missen van Paralympisch goud wie in 2016 zo grut dat er een ierletter mee ophouden. Maar als een duveltje uit een dwaske keerde er waarom, met een Paralympische titel als gevolg. Zwimmer Olivier van der Voort. Olivier de woensd deze simmer goud op de 100 meter rechtslag in Parijs. In hoeveer hier stond toen een revanchegevoel van, ik heb het toch helle? Nou ja, van 0 tot 100 ging het heel snel. Zeker op dat moment, dan heb je wel dat je denkt van oké, let's go. We gaan hem halen, we gaan hem pakken. Maar dat is toch best moeilijk hoor, de laatste meters. En dat zie je ook. Maar ik heb hem wel. Succesvol wie het zeker. Het hier 2024 voor Olivier van der Voort en van Rikst van der Horst. Medals at the Paralympics. Rikst van der Horst looking for more on Royal Funk.
onderweg voor de 100 meter rugslag. Met de Nederlandse favoriet Olivier van der Voort. Rex van der Horst in second, just silver medal for a brilliant performance. She was picked by the tiniest of margins. Is het hier Olivier van der Voort die naar het goud zwemt? Of is het toch de Italiaan Stefano Raimondi? Het ligt heel dicht bij elkaar. Nederland rond de Italiaan. Het aantikken. Het is Van der Voort. Pakt goud. Op de 100 meter rugslag. Ja, Rex van der Horst, die zit hier voor de derde keer mee onder de Paralympische Spelen. Waarom wie dat verdijen nou krijgt zo bijzonder, die derde keer? Nou, zeker omdat ik dit keer weer mij een oorhinder die. En ik denk wel de meest speciale spelen, omdat ik in Parijs weer en ik het kon delen met familie en vrienden. En ja, dan hoop je toch wel dat er dan zeker iets moois uitkomt. Maar ja, vooral na de vorige keer in Tokio, dat we natuurlijk wel een hele vreemde spelen en een vreemde sfeer met de corona. Ja. Dus dan is dit wel een mooie afsluiting. Zo. Ja, want de eerste keer weer 4 vod in Rio. Ja. De tweede keer weer zonder publiek. En de derde keer weer in Parijs met heel volle publiek. Klopt. En op een hele mooie locatie, Ek. Ja, dat is weer prachtig. In de tuin van Versailles. Achtergrond het kasteel. Dus dat is weer wel echt uniek. Ik denk dat we dat net samen bij mij maatje. Wie dat die mooiste locatie was, een wedstrijd? Ja, dat ken ik wel maar zeker iets zeggen. Soort publiek, ik? Ja, zie het eigenlijk wel alle dagen best vol. Dus dat ben we natuurlijk net wend als Paralympische sporters. Dus dat maken deze Spelen ik wel heel bijzonder. Ja, ik zag Olivier van der Voort knikken. Hier zo dat hij het zwembad dat is echt lading van publiek. Ja, het is 15.000 man, hè? Ja. 15.000 man zitten op de tribune te klappen en te stampen. En dat is wel echt heel mooi. Echt heel mooi om te zien. 15.000, hoe volle wie dat bedij dan eigenlijk is? Ik zei net zo goed weten. 20.000. Ja, precies. En al die paarden ook nog. Ja. We gaan, die paarden tel je ook mee. Ja. Nou, oorhinder sputsen. Hier is een oorhinder inderdaad. IJsmars Vonk. Hoe lang riet het eigenlijk mooi op dat moment? 8 maanden, ja. Maar dat is, liek het mij, ik ben geen expert, zeker geen kenner. Dat is kwart. Dat is zeker kwart. En we wisten dat dat we er alle tijd nodig hadden om het te komen. Want hoe lang riest gewoon wij op een hinder binnen concurrenten die hun hele carrière op en hetzelfde hinder rieden? Nou, die binnen zeker inderdaad. Alleen nog, wij binnen afhankelijk van eigenaren, van sponsors. Dus er binnen nogal volle wisselingen. Dus na Tokio moest ik afscheid nemen van mijn toenmalige tophinder. Waarom eigenlijk? Ik kreeg als een auto eigenlijk leased ik dat hinder van de eigenaar. Okay. En dat contract, dat hebben we natuurlijk al een jaar verlengd maar de uitstel van Tokio. En dat hadden we in de afspraken. Dus dan is dat zo. Ja, lekker dan. Dus, goed. Is dat, ik hier op tropisch kind dat ik vervelend, weet ik eigenlijk net. Precies het maar. Maar is dat dan heel vervelend en naar verdij en pijnlijk? Of is dat van het is een zakelijke deal, je weet dat het zo rint en door? Nou ja, beide wel, maar vooral de bouw is toch iets op, maar zo'n hinder een baan. En de wist eigenlijk krek lekker bezig, want op dat moment riet ik er 4 uur op. En dan is het wel een beetje dat is de komst van Wezenwost. Qua niveau en qua uitstemming. En als dan het werd dat het dan bij voet gaat, is natuurlijk super vervelend. Maar kist zo'n baan dan in 8 maanden die het bij mij een nijhinder opbouwen? Dat is pittig, maar het is gewoon heel belangrijk dat het een goede klik heeft als basis met hinder. En Vonk heeft gewoon zulke goede kwaliteiten en volle potentie. Dus we wisten wel dat het erin zit, maar goed, geen enkele wedstrijdervaring, dus het is altijd maar afwachten hoe dat dan gaat. Dus dat hebben we zo goed mogelijk wat in ons macht dienen. En uiteindelijk ben we er kwam. Ja. Hast 3 keer brons wonen al en 2 keer zilver op de Olympische Spelen voor Parijs. Hoe realistisch wie het dan nou om überhaupt weer een medaille te winnen? Nou, ik wist dat het realistisch zou wijzen, een beetje gedurende het seizoen. Zeker, ik mag het uitkiezen van het hinder. Wisten we wel op welke kwaliteiten we moesten letten en dat die ergens wel in uitblonk. Maar goed, wat ik al zei, het moet er wel uitkomen op zo'n moment. Maar ik wist zeker
ja, dat het wel realistisch weer, maar wel heel moeilijk. Ik gewoon de concurrentie binnen deze klasse. Maar goed, dat maakt de uitdaging net minder. Nee, dan komt begin maar de individuele proef. Nou, Olivier, je wist de individuele proef, dat je wist hoe dat werkt. Ja. Ja. Ik ga er een keer staan van je. Dus, maar hast je een idee? Want ze had dan de individuele proef, de kuur op muziek en de teamwedstrijd. Teamwedstrijd is natuurlijk maar meerdere. Maar hast je een idee wat een beetje het verschil is? Zit je met 2 mensen op een paard? Nee. Maar... ja, ik wil stiekem achterop zitten. Ja. Nee, ik neem aan dat het dan een soort van estafette-achtig iets is. Misschien ook wel, dat je na elkaar... Nou ja, eigenlijk is het verschil niet eens zo heel groot. Je hebt dan de individuele proef en de teamtest. En ja, er is gewoon verplichte proeven binnen dat eigenlijk. Dus dat is een vaste choreografie. En in de teamwedstrijd worden de percentages bij elkaar optellen van degenen die in het team zitten. En de individuele wedstrijd is gewoon ieder voor zich. Dus, en de keur op muziek is op die eigen muziek en eigen choreografie. Hoe komt die individuele proef? Ja, eigenlijk ging die wel heel erg goed. En joeg dat mij wel vertrouwen voor de rest van de weken. Ja, dat weer de allereerste wedstrijd. Dus dan weer het even zien van hoe reageert het hinder? Hoe gaat het? Zeker omdat wij als eerste klasse starten van het hele toernooi. Dus ik net even bij oren spieken van hoe gaat dat en hoe is de sfeer. Maar goed, dat hier we achter de rug. En ja, we hier wel wat lietse foutjes. Maar over het algemeen weer ik heel erg tevreden. En bracht dat de basis voor de rest van de week. Dus ja, daar ben ik wel heel tevreden over. Ja. Roelof, dosto het nou? Want ik kijk je ergens zwart heel negatief. Hè? Dus dan mag het nodig. Ja, maar je toch als een beetje een negatieve houding. Oh ja, nou dan doch ik het wel. Hoe kan het Riks dat ik je een gouden medaille bij zit in deze Paralympische Spelen? Ja. Jeetje, wat veel vraag, man. Ja. Nou, we hier zeker de laatste tijd. Wij groeiden echt wel in het toernooi. En ja, zeker in de keur op muziek hier wel echt wel het gevoel. En de uitzoeking dat het goud zou worden. Ik zie eigenlijk op de beelden de teleurstelling bij die doet die concurrenten, doet de score bekend was. Ja, nou ja, dat kwam vooral omdat we zelf er echt van uitzoeken weer. Dat mijn kuur beter weer. Je wint er naar minjes? Nou ja, het is altijd een beetje lastig om te sissen door jezelf natuurlijk. Maar dat gevoel hier we gewoon heel erg. Maar ja, de beste afhankelijk van oren. En, wie won eigenlijk bij de teamwedstrijd? Rebecca teamwedstrijd weer Amerika. Oh, ja. En nou ja, daar zien we nog 2% van nou. Dus nou ja, goed, dat weer zeker gewoon zilver. Maar de kuur weer, dat weer wel het moment best om hem te pakken. Nou ja, dat is helaas op 200ste krek net lukt. Maar bij die kuur hier bij de laatste wedstrijd hier vooral het gevoel van je hier eigenlijk meer verdienen. Ja, klopt. Ja, je bent eigenlijk. Ja. Nou ja, je bent gewoon nijd. Ja. Ja, nou ja. Ja. Ja? Sissen maar. Dat mag het sissen. Nou ja, goed. Dan het weer omdraaien. Dan heb ik altijd nog wat te wensen kunnen. Maar door zij dus krijgt in het begin van het weer mooie afsluiter Parijs. Had het die laatste Paralympische Spelen best? Nou ja, dat weet ik net. We wisten sowieso nooit hoe het rent in de eerste verhaal. Maar de zoenens en alles. Maar LA zou heel mooi wezen. Maar ik zucht nou een beetje hier voor hier. En dan, misschien komen we daar wel uit. Wie weet. Maar laat het dan onder die zelf of onder het hinder? Jullie waren er niet, hè? In Parijs? Nee. Ja. Precies, als dat dan... Onze eindredacteur zit hier achter, ik kijk nog even poos. Even een potje vrijmaken. Bij deze mensen die we ook een tikkie kunnen sturen. Andor en ik willen graag met jullie mee naar de LA. Dus sponsoren graag. Nou, dat is een extra motivatie. Oh, dank je. Dat wij maar een keer. Nee, maar hing het dat nog van dat hinder aan? Want we hadden natuurlijk dat horen hinder hoor. Die aannam. Ja. Nou ja, ik ben heel erg blij dat ik nou... zulke fijne sponsoren heb en ik een fijne eigenaar die wel tas aan heeft van als het naar LA was, dan gaan we daarvoor. Hey, dus het is zeker net zo dat die onder de kont verkocht wordt. Wat ik nog wel eens het geval is. Ja, precies. Dus IJsma, bedankt.
Ja, precies. Ja. Ik wist net of ik een reclame mocht maken. Maar... Nou, we hadden IJsma Media. Het is in dit geval voor een goed doel. Dus IJsma Media Groep. Zeker, zeker. Ja. Dankjewel, Riks. En een heel soort successen in dat traject. Richting 2028 dus misschien. En ja, daar zullen we meer vriezen waarom. Misschien Olivier Wol, we zullen het razen hoe ha. Maar we hebben vanzelfs ook Tristan Bangma, de man, de parahutfietser van Donkerbroek, die het een fantastisch ier belibben. Hij is alles woen wat er te winnen voelt. Op de Paralympische Spelen pakte hij 3 keer goud. Op de tandem, hij is hasblien, hij zit net zo vol. Zit achterop bij de piloot Patrick Bos. Zij wonnen in Parijs de wijwedstrijd, de tijdrit op de diek en de achtervolging op de baan. Ofwel Tristans triple waard compleet maken. Hij kan de jood net bijwezen. Hij zit in Canada, daar werden het zien vriendinnen. Daar is het te jaren. Maar vanuit Canada zorgt Tristan Bangma als volgt waarom op 2024. Een fantastisch jaar. Ja, echt beter dan ooit. 3 wereldtitels, 3 Paralympische titels. Dus alles gewonnen, alle doelen bereikt. Was geweldig. Ja, een ier dat misschien wel net beter kan. Ja, ik denk dat je dat wel kan zeggen. Uiteindelijk waren de Paralympische Spelen in Parijs natuurlijk het absolute hoofddoel. En de druk die stond er flink op. Iedereen verwachtte 3 gouden medailles van ons. En we spraken het zelf ook uit van tevoren van het doel is 3 keer goud. En ja, dat is normaal niet hoe ik ben en wie ik ben om dat uit te spreken van tevoren. Maar ja, ik voelde wel dit keer van we moeten het uitspreken omdat we kunnen het ook niet wegstoppen. En als het dan lukt, dat is fantastisch. En ja, ik ben vooral heel cliché de weg ernaartoe met alle materiaal. Waar we superveel in hebben geïnvesteerd en geïnnoveerd de laatste jaren. En als dat dan samenkomt met trainen, met alle puzzelstukjes op de juiste plek. Dat is magie. En dat is waar je als sporter uiteindelijk voor leeft. Is die libben verloren naar je Tristans triple? Goh, nee, eigenlijk niet. Nee, dit is... ik heb het meegemaakt in Rio en Tokio. Maar geen 3 gouden medailles? Nee, geen 3. Nee, maar ik denk dat het... uiteindelijk verandert je leven niet door een medaille. En ben ik nog steeds gewoon Tristan. Maar het maakt het wel extra speciaal natuurlijk. En met de media die het supergoed hebben gedaan tijdens Parijs. En daar ben ik wel echt heel blij mee en ook een beetje trots op. Om te zien hoe de Paralympische sport zich heeft ontwikkeld in de laatste jaren. En dat ik daar onderdeel van mag zijn. Om tafel zitten Riks van der Horst en Olivier van der Voort. Hoe has jij hun prestaties op de Paralympische Spelen, Sjoerd? Ja, fantastisch. Ik denk dat... ik ken Olivier iets beter misschien. Met Olivier op dezelfde middelbare school gezeten. Prachtig om elkaar ook in Parijs weer tegen te komen. En mooi om te zien hoe iedereen zijn eigen prestaties of events beleeft. En ook het resultaat viert of de emotie die daarbij hoort. En ik vind dat is het mooie aan sport. En heel mooi om te zien hoe goed ze het daar hebben gedaan. Zei het Tristan Bangma vanuit Vancouver Island in Canada. Hij zei, Olivier, je kennen elkaar, je hebben bij elkaar op de middelbare scholen zitten. Ja, klopt. Ja, goeie. De laatste 2 jaar kwamen we bij elkaar. Jesterwoorde, Oosterwolde? In Oosterwolde, ja. Dus we kennen elkaar echt al lang. Het zit al 12, 13 jaar. Riks ken ik ook al, vanaf 2013. Ja, 2013. Van de Friese Paarsporthelden nog. Ja, want je hebben als Friese Paralympiërs echt wel een nauw contact met elkaar. Je kennen elkaar goed. Ja, zeker. En we volgen elkaar altijd eigenlijk. Ja, dus echt vanuit... wij zijn eigenlijk begonnen met Paralympische sport groter maken in Friesland, zeg maar. En toen waren we nog guppies. Ja. En nu zijn we wat grotere dingen mee bezig. Ja, volwassen meesken. We beginnen naar die Ira, Olivier. Eigenlijk stiekem naar december 2023. Want de hast 6 jaar lang de Utwest. En dan in hier best je waarom als topzwemmer. En dan pleert ze die voor de Paralympische Spelen. Waarom hast je er eigenlijk die 6 jaar lang Utwest? Studie. Ja, dat is ook belangrijk, hè? Te studeren, jongens. Ja. Niet alleen sporten, maar ook studeren. En daarom ben ik er even uit geweest. Eerst 4 jaar mijn hbo gedaan. Mijn pre-master afgemaakt en dan nog een master. Dus vandaar 6 jaar. En dat wie net te combineren?
Nee, ja, je bent wel een beetje aan het trainen, maar dat is dan geen topsport. Hè. Dat is natuurlijk een verschil. Dus die 20, 30 uur was wel niet te combineren met mijn studie. En zeker niet de studie die ik wil. Dus ja, keuzes. Ja, en dan uiteindelijk, zij is hier, dan pakt het zwemmen weer op. Omdat de studie dus even de reg is. En omdat het dus nog kriebelen, de woest wij zwemmen. Ja, om toch met een zilver te eindigen in Rio. Dat is natuurlijk hartstikke mooi, maar het is net een ander kleurtje dan je had verwacht. Dus dan gaat het toch weer dat vuurtje weer branden. En je hoort toch veel mensen om je heen van dus de tijden zijn niet super snel nu. Als je nu goed gaat doortrainen, wellicht dat je dan daar bij de top komt. En dan denk je, misschien wel waar. Toen ben ik weer hard gaan trainen. Ja, dan begint zelf voor die zilveren medaille in 2016. We hebben het er vaker over. Als ik de naam van Maxim Kripak neem, was er dan mijn ding smieten? Of gewoon nee, normaal? Nu niet meer. Nee. Toen wel. Nou ja, het zat die won goud, die won goud toen in Rio. En dat was... hij won eigenlijk heel veel goud. Hij had 6 keer goud gehaald. En dat was eigenlijk bijna alle afstanden. Paralympische afstanden. En op dat moment vond ik dat heel jammer. Dat ik was toch favoriet. En dan niet van hem heb kunnen winnen. Maar ja, dat heb ik achter me gelaten. Ja. Maar Olivier, wacht even. Want jij er aan tafel dat er hier nijd is. Ik zie wel een overeenkomst. Er is iemand genaaid hier aan tafel. Ja. Ben jij toen ook genaaid? Ja. Beetje. Maar, je wilt liever niet over hebben, hè? Nee hè? Nee, ja, ik zie dat ook gewoon als iets wat er is geweest. En iets wat ook gewoon soms in de Paralympische Spelen zit. En waar je ook niet omheen kan. Het is moeilijk om iedereen in goede klasses te zetten. En soms, ik zit gewoon in de verkeerde klasse. Maar ik heb toch dit jaar het tegendeel kunnen bewijzen. Ja, maar voor de duidelijkheid, dan mist een stuk van die voet door een ongeluk dat in die tienerjaren gewoon hast. Ja. En daar wie die lulkens oer, de frustratie omdat Kripak die je eigenlijk in die optiek net thuis in die klasse Westo in zwomst. Dat is een beetje de samenvatting van het verhaal. Klopt, ja, hij had een lichte spierziekte dan. Maar hij maakte de langste onderwaterfases, de hardste afzetten. En dan zag je een gigantisch verschil met mij, zeg maar. En ik mis al een flink stuk in vergelijking met mijn andere concurrenten die een stukje kuit missen, een paar vingers. Want van alweer mist die voet? Net onder mijn knie. Stel dat ik nog zeg maar een leuke 5 centimeter had gemist, dan zat ik in een andere klasse. Echt? Zat dit bij ook, hoe zit dat? Ja, dan zat ik in S9, zeg maar. Ja. Nou, we horen ik op over wat doet het 16, want we gaan naar dit hier weer volle mooie. De tarriering op de Spelen verint goed, de West-Europees kampioen. De liekest een flinke voorsprong te hebben op die concurrenten. Giet is toch eigenlijk heel relaxed staan naar die 100 meter rechtslag op de Spelen? Nee, want er staat toch 15.000 man om je heen. En je moet op dat moment toch wel alles goed doen. Doe je het wel zenuwen? Daar krijg je wel zenuwen van. Zeker als je elke keer zilver haalt. En dat hadden we net met die estafette ook. En dat vreet toch aan je, want dat is dan elke keer net niet. En dan wil je toch op dat moment toch wel weer nog beter zijn dan wat je was. En soms moet je daar niet over nadenken, want je moet zitten bij je techniek. En niet te veel met, ik moet nog harder, nog beter, nog sneller. Nee, je moet technisch goed zwemmen. Nou, ze is hier op tafel. Ik zou zeggen, lid die mooiste maar even zien. De meesten die het op televisie sjoggen, de meesten die het voor de radio zitten, die sjoggen net dat hij zijn medailles uit een sok helpt. Bewaren ze goed, want daar zit een zilveren medaille voor de estafette en een hele mooie Paralympische gouden medaille. Je zak ben je wel wasken trouwens? Ja, zeker. En een leuk Nederlands tintje zit er. Rood en blauw. Ik denk dat we ook nog een Friese sokkie regelen, maar dat gaan wij voor die regelen. Ik weet nog, Olivier, dat ik zie het te Sjen in september. Het wie denk ik een vreed. En ik dacht, Olivier, hij helpt het net. Want die Italiaan Raimondi, die lijst zo wat nasty in die laatste 50 meter. Ja. Wat dacht de stoot toen? Ja, ik was op mijn tandjes aan het bijten op dat moment. Ik voelde hem heel licht dichterbij komen met mijn linkeroog. En eigenlijk ging hij mij voorbij. Dus dan zie je niks meer. Want je kijkt met rugkrol kijk je omhoog, zeg maar. En je kan af en toe een beetje je handje zien van de tegenstander, maar that's it.
En uiteindelijk was hij er niet meer. En dan schoot ik een klein beetje in de kramp. Want ja, je wil heel graag. Dus je gaat echt iets te krampachtig zwemmen. Waardoor mijn tempo iets naar beneden ging. En dan kon ik hem mooi doortrekken. En daarom maakte het ook wel heel spannend in die laatste paar meters. En heb ik hem juist net door mijn goede finish eruit getikt. Ja, dan tikst on, dan just omheeg en dan? Ja, dan eerst even goed kijken. Dan zit je... Water eruit. En dan zie je daar zo'n eentje naast je naam staan. En dan denk je, god, het is gelukt. Het is echt, ik krijg nog steeds kippenvel van. Maar dan als een echte zwemmer ga je op de lijn zitten. En dan ga je naar het publiek juichen. En dan zie je vrienden en familie op de tribune. En dat is prachtig. Ja. Dat lichaam even tonen, hè? Dat door die zwemmers ik vaak, hè? Toch? Ja, je moet toch even laten zien dat je hebt gewonnen, ja. Gelijk. Ja. Dat de meeste grutskop wezen, want de hast het helle. Voor die dezelfde vraag als kijk voor Riks van der Horst. 2028, Los Angeles. Wij regelen het maar die eindredacteur van u. Dat komt goed, maar wist je erbij? Ik zelf dat Riks, ik kijk per jaar. En we hebben dit jaar de WK in Singapore. Dat is natuurlijk een heel mooi moment. En zo werken wij toe naar die spelen in L.A. Maar het is een prachtige locatie. Ik zou niet weten waarom niet. Sure, dat binnen positieve verhaal. Door Jeslands squallenlands bedrijven om die verhaal te dwan. Er is een boek hoe die skreun. Meestal die het op internet zie je die kinderen volle meer over vinden. Tierentank van je komst in ieder geval naar Dijnem. Olivier van der Voort en Riks van der Horst. Welkom bij het tweede uur van de Eindsprint. Het programma waarin we rondjoggen op het sportdier van 2024. Welkom ook aan uw strijen naar je gasten. Een vierlepper, een keertje en een scootjesieler. Ofwel het blok Frieske Sporten. Hij vreeg hem aan of het er ooit nog eens van komen zou. Hij begint al te laatje. Maar dit seizoen kwam het al hier goed. Hij won de PC en dat net alleen. Hij waard ik winnaar van het puntenklassement. 4 teken Triepstra, 4 Tjesse Steenstra. Dit wie zien seizoen Menno van Swieten. Menno, welkom. Wat wie het eerste was nou dierst doet de laatste bal slaan wie op de PC? Goh, die jongens op Psyche. Ja? Ja, die gek iets weet. Een beetje herinner je dan? Die bal voor boeten aan de overkant van waar ik toen zeg maar. Ja. Dus ik moest even echt zien of ik echt weer. En toen zei ik aan de jongens dat die boeten weer. En ja, dan heeft een been. Helemaal gek. Hij wie het oranje seizoen nog een junior, maar je hebt alle senioren voorbij. Het wie het seizoen van zijn terugbraak. Mij als hichtepunt de Nederlandse titel bij de junioren. Vierlepper Germ Terpstra. Germ, in hoeveer hast u die zelfs het oranje seizoen verbaasd met die prestaties? Ja, we hadden 4 meter verder 4 lap, dus hartstikke blij man. Ulbers Vaga woon net 4 verliezen overkeer. Die oren Douwe-Visser nog een keer. Maar hij pakte dit seizoen voor de 8e keer met grauw-doorwinning in de SKS. De Djokovic van het scootjesielen, Douwe-Visser. Welkom. Wat is die geheim? Ja, dat wil ik je net vertellen natuurlijk, want dat is geen geheim meer. Nee, dat is... toch wel. Ja, nee, maar dat is stabiliteit in de ploeg. Goed scootje, goede ploeg. En we varen haast 20 hier bij dezelfde ploeg. Dit wie het sportdier van uw gasten. Let's make tonight the weekend. I don't wanna wait. Steven Koster. Maar onderin en de opslag achterin. Maar die bal ging goed in en daar is dan toch de overwinning van het parcours van Menno van Swieten en Gabriel van Popta. Die alle twee haar eerste PC winnen. En de hat-trick is daar van Tjesse Steenstra. Grauw wordt 8e joers. De concurrentie had het verskieten. Bissa kampioen. De reactie aan boord is luidjes. Er is vertwijfeling, want er is nog een protest in Grauw. Het hoeft al het meer. Dat regeling hoeft het meer. Je bent kampioen. Wij gaan een liedfeestje vieren. 50, die moet Hidden van Dam winnen. Allerlaatste kans voor Hidden van Dam. En die krijgt het net voor het derde punt. En dan is Germ Terpstra de nieuwe Nederlandse kampioen. Nou, monsterachtig. Ja.
Ja, 3 winnaars van de 3 Friese sporten. De 3 belangrijkste Friese sporten natuurlijk in onze provincie. Menno, we beginnen bij die. Menno van Swieten, de PC-winner. Hoe groot wie bij die eigenlijk de wil om die PC een keer te winnen? Wat is het nog net doen? Ja, als je dat onduidelijk in meters, dan is het heel kilometers, denk ik. Ja? Ja, onwijs grote wens, zie ik. Ja. Kun je lezen waarom? Waarom is dat zo belangrijk? Ja, in de keersport is het toch de PC winnen. Ja, als je hoort, weet ik het, hoe 20 of 50 hier nog eens hoe het keerst, en ze vrij heeft de PC woon. En je kunt hem net beantwoorden, maar ja, dan heb je net echt mooi die in of zo. Ik al heb misschien heel zo daarom heen en wil doen. Ze gaan toch vrij heeft de PC woon. Ja. Dat is het enige wat telt. Wel heel belangrijk, ja. Hier is een goed parcours natuurlijk dit seizoen. Waar je Tjesse Steenstra en Gabian van Popta. Wie dit misschien wel die beste parcours onthoudt eigenlijk? Ja, dat denk ik wel. In de breedte zeker, ja. Wie het ik de beste Menno van Swieten dit seizoen, die pensioen had? Ja, ik denk het wel, ja. Maar ik hier les met mijn hart toevallig in gehoord. En het eerste hier dat ik bij de senioren kwam, weer ik heel vrij. En toen... Sorry, ik ben net helemaal fit, maar... dat niet, jongen. Toen... corona, hè? Toen ik, ja, precies. Ja, misschien wel. Nee. Toen ben ik wel heel vrij in mijn spel, zeg maar. En daar ben ik misschien ik wel goed. Maar ik denk qua constantheid, houden het seizoen wel, ja. Ja, we kunnen stellen dat je hem als favoriet de PC ingong. Daar lieg ik net bij. Hè. Je woont het meeste. Oh. In de eerste omloop tref je hem dan op het parcours van Jorie de Groot. Het is nou ja, net bepaald een heegvlinder dit seizoen. En toch wordt het 4 wisselgelijk. Klopt dat? Oh, klopt het net? Nee, volgens mij kisten we de eerste omloop Bootje en Jorie de Groot. Maar Pieter van der Scoot en... goed zeker. Was het dan nog sinds dat ik niet daar in de verkeering heb? Ja, eigenlijk wel. Ja. Oh. Maar wij... Nee, weer 4-0 volgens mij. Nou, dan pak ik hem op. De tweede omloop weer makkie. Maar ja, dan komt de kreker. De klassieke. Want je treft het parcours van Gert-Anne van der Bos. Sterke Triemstra en Erwin Sielstra. Ik denk dat ik voor Roelof spreek. Dat een van de mooiste wedstrijden die ik ooit zien heb. Je kwam 4-2 efter. Ja. Wie de paniek? Dit weer wel goed, hè? Ja, nee, ja, klopt. Nee, net zo gauw paniek. Het was gewoon een wedstrijd waar iedereen op zijn max ziet in de zin van spanning en concentratie. Het wij gewoon dan weer goed keerseizoen kon ik zou weer 1, 2, 3 eerst pakken. En nee, we hebben geen paniek gewoon, nee, zeker niet. Nee, je komt waarom? Het wordt fjouwen. Dan kom je hem toch weer 4 van mijn fjouwen efter. En zij. Dan steen je hem dus op de D. Ja. En dan? Volgens mij stond ik op een middellijn. En Gaetano moest opslaan wie net een hele grote keer. Het is leuk. Hij fenomenaal op. Fantastisch op. Maar hij valt krijg boeten het touw. Ja, top. Nou is het van... Ja, nou, voel ik het touw. Maar... Nee, ja. Natuurlijk, Gaetano slaagt dan wel even nog mee. Precies. Ja, Gaetano wie keerste misschien wel een van zijn betere partijen van het hier. Chinus op de PC. Misschien de hele PC wil ik net alles van hem zien. Maar... die bal ik. Klassieke zien stijl. Naar die hoek daar. Eigenlijk kansloos voor iedereen. Maar in dit geval gunstig voor u. Ja, 4 om 2 achter. 4 gelijk. 4 om 4 achter. Dan kom je hem nog een keer op de D. 4 om 4 6 4. 2 keer dus eigenlijk. Ja, en doe. Even hij boos nog een misser, leuk. Ja? Ja, toen was het 4 zuidelijk, sloeg hij hem goed op. Waar het zicht volgens mij al wat minder. kwam nog een keert van miraculeuze wijze. Dikke keert volgens mij? Nee, net eens. Ik dacht, een meter is... Ik denk een meter is het zien of zo. En dan kist je wel ontwerp zetten. En die dat fenomenaal. Brengt hem tussenin waar Erwin nog wel een antwoord op heeft. Maar net dusdanig. En Gabe kan hem keren en dan... euforie. Ja. Dan zo'n PC-die, dat is voor u zomer op Friesland echt een hichtepunt in die sportsimmer. Hoe zorg je hem dan? Germ, juist op zo'n PC-die zit er voor de televisie te zien? Nee, toen zie ik net voor de televisie, nee. Was het John? Dat verkeerd. Toen ontdwaan weer. Douwe, hast je het jongen? Nee, volgens mij ben wij dan ontzettend, dus dan hebben wij de focus ergens anders. En volgens mij dit hier wie het tegelijk, maar de vraag en volgens mij hoe je hem dit hier net tegelijk. Nee. Oké, nou, is gewoon je zin. Ik snap er ik snap er niks van. Nee. Dat is het eigenlijk altijd. Wat hij nou zei, dat komt bij mij niet. Wel het gevoel, want dat veels direct wel. Ja. Maar nee, dat zit trek in de hoeken van Friesland. Viervelijk zei ik alles onderhang, dat zou je zou wel. Sorry. Nee, maar dat is dan misschien nog wel leuk
komen. En de vier is alles aan de hang. Dan het laatste punt beslist wie de wedstrijd wint. Dus kunnen ze die in of de ogen wijzen. Dat is ja, nou dat hier ik wel een beetje... En gewoon centimeters... Dan komt dat fantastische moment dat voor het eerst die wedstrijd de PC wist. Vertel ik even een beetje wat er al hier ontstier daarna. Is er u nog een beetje meenemen in dat moment? Volgens mij 11 keer Mardien en alle keer hoop gewoon dat je eventueel die finale keer maar of dan een keer winnen maaien. Je sjugge beelden van orenwinnaars, je sjugge dat van je hoe dat wijzen zal, je probeert je in te beelden hoe dat wijzen zal. En dan is het moment daar en dan zoveel ontlading en dan denk je eindelijk, het is zo. Ze nemen hem nooit meer van mij houden, gewoon nooit meer. Eindelijk lukt. En dan zie je iedereen om je heen, zie je wat het mooi meestal doet. Je familie, vrienden, je maten. En dan denk je, bliksem, dit is toch wel echt wel een mijlpaal. Wie er iets of iemand werd vastdag, mooi dat ik het even heb? Sowieso van mezelf. Maar uiteindelijk op het veld komen meestal wel bij je. Misschien is dat wel een mooi bruggetje naar degene die het wel mooi vindt dat die drik weer. Dirk Jeltema. Daar moet ik op denken, ja. In mijn jeugd natuurlijk heel soort van mij betekent. En de eerste hier in de hoofdklas. En later helaas kon hij net meer altijd aanwezig wezen. Dat hij op deze dag daar weer, dat weer natuurlijk wel van beide heel speciaal. En ik heb met eerlijk wezen, ik heb hoe de dag zelf heb ik er net echt bij stilstaan. Natuurlijk niet, hij had kanker, hij had altijd een mooie wedstrijd, de worst, hij wie er altijd vrij en dan komt uit hetzelfde. Het waren points, is het, hè? Ja, klopt. Ja. En dus dat maakt het extra emotioneel, Kim. Ja, dat weer wel even een moment van ontlading. En, zit het al in de tekst? Dat denk ik haast wel, ja, dat denk ik haast wel. En ik heb wel begrepen dat hij net in hele goede dwan is de laatste periode. Maar ik hoop dat hij het jaar in. Dat betekent dat hij nog redelijk fit is. Maar, dat liven het mij open. Mooie kerel, ik. Ja, fantastisch. Ja, gouden hart. Daar hast geluk mee, hoor. Want we hier nog een hele kritische vraag. Hoe het uitinvallen van het parcours, Gabian van Pop, dat die hem eigenlijk onder kant zetten. Maar het is tier, dus daar komt goed van wij. Dat was de oornaai, dat ik wel een leuk thema was. Daar komt het elke keer weer om. Nee, dank Menno. En hoor hier de koets zien. Dan kun je nog even bij genieten van die PC-winst. Ja, want we gaan naar die Boorman. Als je door succesvolle sporters hebben, Germ, dan hast dit seizoen het in en uit oren record hebt. Dan was nog maar een junior en dan hast de senioren geregeld verslijn. Hoe zoest je dit seizoen eigenlijk om schil voor die? Ja, een machtig seizoen natuurlijk. Jongen, hartstikke best. Ja, toch eigenlijk net normaal was dit seizoen presteerd hast. Want senioren binnen orde, binnen sterker, binnen Grutter hebben we meer ondervinding. Die jaren toch die broekjes zoals die te verslaan. Ja, dat zoek ik. Ik denk maar van de winter hartstikke mijn best dienen. Dus dan valt het te plak en dan spring je verder. Ja, zo simpel is het. Ja, dat denk ik. Maar wie is toch nog zo goed of wie die senioren zo min? Ja, dat weet ik niet eigenlijk. Dat wat er net is. Nee. Had hij zelf verbaasd? Ja, zelf wel. De eerste wedstrijd sprong gelijk een IPR van mij. Ja. Dat werd in een wezen, of de eerste of tweede wedstrijd. Gelijk 30 centimeter verder, dus dan van de winter wat dien, wat groeit en zo. Maar wat hast dan dien werd toch als zo goed wie is? Wat hast oors dien, wat hast extra dien? Nou, vorig seizoen heb ik eigenlijk gelijk trot reind na de winter, zeg maar. En dit hier ik weer. Maar dat helpt natuurlijk mooi en het groeit vooral. Ik ben echt groeit vorig seizoen. Qua gewoon lengte? Ja. Ja. Mijn collega Willem, zien naam voel jij er al, die maakte deze simmer een reportage over die en die ging op ziek naar die geheim. Toen zei de al zien hem, nou dan had ik meer nice voor hij, want ik had geen geheim. We binnen al hier vierde, hast al een geheim? Nee, ik ging het geheim. Maar ja, het trainen, ja. Voor de rest net. Nee, ik had geen idee dat er nog komt. Dan ben je gewoon lekker nochter en geen geheim en gewoon trainen en that's it. Best wel, rustig blijven, ja. Hast dit seizoen een volle street viert, maar die Ori junior, Michiel Zijlstra, hoe wie dat? Ja, best. Ja, een mooi seizoen eruit. Mooi samen in top. Natuurlijk hartstikke leuk, maar die maten in top te veel hebben. En als maat en als concurrent te veel hebben. Ja, en dan het FK veel hebben. Is dat een beetje verdijden wat bij de kids de PC is? Of is ja, een beetje hetzelfde. Het Nederlands kampioenschap eigenlijk nog weg Rutter? Hoe ja, een beetje hetzelfde, FK en Nederlands kampioenschap.
zit een beetje op hetzelfde niveau eigenlijk. Maar ja, als Nederlands kampioen bent, dan ben je natuurlijk de beste van heel Nederland. Ja. Dus dan krijg je iets tegen qua niveau. Ga je met Exxon het FK, het NK 4 hebben? Wel volgen. Wat volgen we dat wel? Oh. Er haast meer mij als mij... na het Brandsma, die het Jeren maar ziel. Dus dat is wel ik heb 4 lepper. Die springt ook wel aardig. Ja. Die had het woon toen. Ja, die had de zilveren polswoen. Ja, inderdaad, dit hier. Ja. We nemen kijk de naam van Michiel Zijlstra. Je vieren als junioren echt een strijd. Dat wie dan pakte Stoel de meeste records, maar dan pakte hij weer even een record van die jaar. Hij versloeg die op het FK4-liepen. Hoe grut wie die teleurstelling naar het FK voor die? Ja, wel aardig grut. Want ik weet gewoon hartstikke zenuwachtig die dag, want ik moet zo graag winnen. Dan wist de eigenlijk haast alles woen, hè? Ont het FK. Ja, wel soort, ja. Van mijn wedstrijden verleden. Maar ik ben gewoon zenuwachtig op een eigen club, thuis. Nadat hij het een mooi feest. Het zit zelf in een organisatie. Dus je wil dat gewoon winnen. En het woen net. Nee. Maar wacht even, zelf in de organisatie. Dus maar zelf... Nee, maar dat feest. Het feest nee. Hartstikke mooi feest trouwens. Ja, dat je net systeem als net woen, wie het feest wel mooi? Ja, dan moet je weer verder. Ja. Ja, dan is het kleer, dan 60 knop om en dan drinkt een biertje en dan is het feestje nog wel gezellig. Ja, zeker. Had het hier op scherp zet richting het NK, dat is dat FK net woen hast? Ja, zeker. Nou, je bent zenuwachtig en daar moet je me omgaan en daar moet ik weer van leren. Dus daar ben ik geen allemaal bezig. Want die zenuwen die winnen voor het NK minder? Ja, op zich wel. Ja, dat kon ik beter mee omgaan. Omdat het al een keer belibben hiest. Ja, ik kan een fout al maken, dus ik kan... Ja, er wist op de treddensprong op het NK, 20 meter 56. Een prima resultaat. Wist dus doel al, this is bin? Nee. Nee, Hidde van Dam, die had ik 1 keer 21-01 hebt van mij. Dus die kon er nog wel in. Maar in principe, het wie wel echt nou, dan moest wel wat gebeuren natuurlijk, om daar nog in te komen. Ja, wanneer is het wel het moment, of het besef van oké, nou is hij binnen, ik heb hem? Nou, de laatste sprong van Hidde van mij. Dat we zien 5e sprong en toen hier ik nog sprong oer, dus toen wist ik het. Ja, de beste Nederlands kampioen bij de junioren. Wie dat de kroon op het seizoen, of wie die seizoen Savisa slagen? Ik al hiest geen FK of NK titel. Nee, dan ging ik wel jammer voor. Natuurlijk Sans het wedstrijd woen en dan geen titel. Ja, NFM heb ik dan nog woen. Maar ja, dit natuurlijk FK en NK, daar gaat het om. Dat is het mooiste om te winnen. Dat is duidelijk, Germ, wat de takom hier op die lijstje stiert. NK hast al. Ja. Dan het FK nog. Ja, die heb ik vorig jaar die wel woen, maar... Ja, die komt er van commenteer ik weer bij. Zeker, daar ga je voor. Dankjewel, Germ, dat is die wist. Wij gaan terug van het vierleppen naar het scootjesil. Daar is de 8 keer de SKS woen, Douwe Visser. Welkom ik. Wie dit hier de mooiste eigenlijk? Of wie er een oor van die 8 mooier? Nou, ze binnen alle 8 bijzonder en mooi. Maar je hebt er wel gradaties in. De eerste is natuurlijk... dat is de eerste keer, dus dat is heel erg mooi. Ja, dan denk ik dat die van vorig jaar, dat die ik wel heel mooi weer. Want dat doen ze relaxed, het skip voor zo mooi. En deze week mooi, de competitie weer wat... Ze winnen alle 8 mooi. Dat zou ik, ze binnen alle 8 mooi. Nee, maar welke is er in die uitsprong dan? Nou, de eerste is de mooiste. Jawel, hè? Omdat het dan het meest bijzonder is. Dat is nou, wat je en ik hebben, daar droom je van als liefst jonkje, dat je dat maar... En als dat dan slaagt... Ja, dat moment viert je nooit. Ja, ik denk zelf, de neemt misschien wel die oren. Ik weet het hier al net, kreeg me uit te hollen. Ja, dat was 2008. Maar die fantastische move van die werd toch als Jereveen op het allerlaatste meters. Ja, ze binnen alle game mooi. Maar die wie ik geweldig. Als dat we weer omzust op de televisie, dan krijg je ook keepervelden weer van. Dat doe je op een seconde, zeg maar. Ja. Dus ja, er werd een heel soort mooi. Maar snel in dat 10 het hier neemt, dus dat zei al wat, ja. Ja. Dat is het gevolg van een veelvraat, zo neem je dat dan, hè? Je begon als titelverdediger de SKS in dit seizoen. Waar zie je hem eigenlijk als de grootste concurrent? Voor dit hier, wie dat, denk ik, Lauwert, die ik in de top zit, Heerenveen. En Lemmer, Jeroen Hut. Ja, maar je moest er al even nog nadenken, dat zou misschien ook wel wat. Nee, op zich niet. Dat weer wel duidelijk van tevoren nou wel. Ja. Maar wel dat je misschien de beste wie in verhaal? Of je niet dat gevoel nog net op dat moment? Nee. Dat Waarom, hè? voel ik nog net, nee. Waarom, hè?
Nou, meestal hij zelf wel het gevoel dat je de beste bent. Ik bedoel, Ben van Swietengong, de PC in die hier voor mij al, weet ik veel, 8 haal, was partij in de voorwoon. Weet dan net precies, wat ik kan me daar net zo goed in. Maar hoe wie dat bij hem? Nee, het voorseizoen weer net zo dat wij direct het gevoel hadden dat we de snelste waren. Dat we in 2023 wel, toen hebben we in het voorseizoen ook een heel soort won. Dus dat is er wat relaxter in. Maar dat we dit hier net zo. Maar in het scootserseel, dat is toch altijd wel wat oors. En dan komt het wel weer boven. Maar wij weer dit hier heeft net het idee dat wij het snelste schip hier. Oh. En als je dat vol hebben, dan begint het krek even wat makkelijker. En toch, in een wedstrijd voor de Ajax win je hem er al. Ja, maar dat wie uw geheim dan. Stabiele ploeg, goed starten. Zo min mogelijk fouten maken. En dan kom je een heel eind. Ja, en dan weet je hem eigenlijk al, of eigenlijk, je waren in je wedstrijd van de Ajax al kampioen. Kun je stellen dat het eigenlijk nooit echt spannend test had? Of viel dat voor je op die boord compleet oors? Nou, het is niet maar voor mij omdat het altijd spannend is. Alleen nog, uw reeks wie vrij stabiel. En daar win je een kampioenschap voor 11 wedstrijden mee. En dan die wedstrijd waar we kampioen werden, dat we eigenlijk uw slechtste wedstrijd. Ja, we hebben hem 8e. En we hebben net echt vrolijk over de finish gegaan. Nee. Wat hoor geneuzel. Oh. Maar een vlagje en zo. Dus we weer net in juichstemming. Ik zei het in 2008. Nou, je bent gewoon eigenlijk hartstikke lulk. Want het wie de vraag of januari toch een protest iets in Soer? Ja, of nee? Een die we net raken hier, maar hij zei van wel. Ja, en dat moet je dan weer bij een protestcommissie. Dus in plaats van dat je je kampioenschap vieren, zit je dan bij de protestcommissie. Je ben ik een beetje naait. Nee, hij had het net inzien, maar hij zei, daar hoef het net over te hebben. Maar dat is net het moment. Dat bepalen wij wel. dat had een show op dat. Dat is streng, jongen, dat is streng. Nee, maar dat is wees. Maar zo word je net kampioen worden eigenlijk. Nee, daarom. En hoe de finish gaan en juichen. En dan lauwste maar een mooie wedstrijd dat je 1-12 draaien werd. Dan hebben we hier nou zo'n waard. Ja, achter in de kamer een beetje, je zou de streep van, we weten het eigenlijk net. Ja. En dat is je dat dan een beetje aannaam, ontnaam? Ja, misschien wel, maar aan de andere kant. Hij had het net bewust diend en het zei zo. Doe wie in je de volle... The heat of the moment, hè? Is dat leidje? Ja, met Douwejet, ja. Ja, nee, daar is wie in je de stik stelliger in nou. Ja, maar daar zit ik wat hier tussen, hè? Daar zit ik wat tussen. Dat wil je op dat moment, dan kan je daar wat door opwinnen. En nou is dat al lang weer vet. Okay. Het wie een roezige editie van de SGS, maar flinke onvaringskeer, verwoen. Willem Zwager van jou het helle in een interview uit naar collega Skippers. Die zei, je hebben er de bielen bij die maar wat doggen, zei je naar de wedstrijd bij Starum. Hoe is je zo naar ja, dat vind ik teksten. Nou ja, laten we dat ik maar onder de noemer van in de hitte high. Dat slaat nergens op. Oh. Daar ben ik in de beelden bij. Iedereen keer fout maakt, maar dat wil hem ik wel. Zeg je niet maar je collega's om. Nee. Haast het daar nog op onsputsen? Daar is er wel op onsputsen, zeker zo. Oh, ja, maar net erbij. Nee, niet zo, want je hebt wel een ding. Maar dat is wat ik ervan vind. Ja. Oké. Nou, haast 8 keer woen. En ik zou je dat als de Djokovic van het scootzielen bist. Maar eens slaat die vergelijking nergens op. Als die daar hier net goed in. Wat dan? Oh, zo. Nee, maar ik lust dan in dit geval bewuste fout. Oh. Ja. Want eens bist de Nadal van het scootzielen en is Douwe Visser van Snits, die neef, de Djokovic van de SGS, toch? James is het. Ik heb meer maar Nadal als maar Djokovic, heel eerlijk gezegd. Ah, ja, Djokovic had krek nog iets meer woen dan Nadal. En Douwe Visser had ik krekt iets meer woen dan hij. Ja. Eentje meer. Nou, dan hebben we nog hier te gaan. Dat is het toch, want dat goens het wel wat in die scootje vooruit van Douwe Grauw. Die gaat nog terug. In ieder geval omdat hij lieke vaak woen had als Douwe Snit, die neef. Klopt het dat? Nou, dan je bent er maar bezig en je bent er niet mee bezig. Tuurlijk vind je dat leuk, want we kennen elkaar goed en we maken graag even over het ziel praten. En als we straks nog ouder ben in het bejaardenhuis, dan zou het leuk wezen dat ik zeg van nou, mensen krijgen ze volle. Aan de andere kant, ik ben dat erbij zaken, wist wel. Nog een keer winnen is geweldig, 8 keer winnen is geweldig. Als dat nou die nog een keer nog komt, tuurlijk dat we daar stonken dus best voor. Zo niet, de competitie wordt echt bij u steeds sterker. Ik volg het hier weer. Het is geen makje. Ze vregen mij op het begin dit seizoen. Het is eigenlijk vorig jaar weer het makkelijk. Als iedereen denkt dat iets makkelijk is, dan heb je het eigenlijk al verleden. Nee, dan werkt het net. Maar bist je in de 60, soes net zissen.
Maar kist ik nog jeden mooi. Ja, Tony Brundel weer ophouden, Lauw krijg draaien zondag, dus ik ken hem wel even verder in. Vol weer de ander. Ja, duidelijk. Ik denk dat mooie aantal van Douwe Snits er nog wel omgeet. Dank voor die komst, Douwe. En hier met Klok wens ik maar een heel mooi hier. En op een eindtitel in de SKS. Dank u wel. Douwe Visser, Gerrit Terpstra, Menno van Swietering. Bedankt voor je komst naar de kantine hier in Dijnem. Welkom wederom bij de eindsprint. Waarin we deze oekers nog één keer voorbij komen. Aan alle Friese topspotters van het Aroene hier. En de kantine hier in Dijnem, die rint stadig gewoon vol en vol. En die sjuggen dit jelloer. En hij roeien onder oren en zwemmen. Want ze pakte bij de estafette dit hier al 2 keer een titel. Maar vestigen vooral haar namen in de zwemskiernis. Toch vrouwkampioenen te winnen op het Koningsnoemer. De 100 meter vrije slag. Een applaus voor Marit Steenbergen. Marit, hoe heerst het dit hier? De blijdschap over die vrouwtitel of stiekem toch de teleurstelling over de Spelen? Ja, ik denk stiekem toch wel een beetje de teleurstelling. Toch wel? Ja, helaas wel. Maar wat haast maar even nog hen aan. Zijn eerste Spelen in Tokio was er 6e en dat wie voor hem net genoeg. Hij ging op ziek naar revanche en vond die. Hij kreeg een plak in de Holland 8 en pakte dit in zilver in Parijs. Roeier Jan van der Bij. Jan, nou even eerlijk hè? Echt eerlijk? Echt eerlijk. Die zilveren medaille, wat is er dan mooier? Dat zilver of de selfie achteraan met je in Maxima? Zilver. Toch wel. Toch wel. Ze is een verste gast in dit programma, want ze staat al een aantal hier. Om de absolute vrouwtop. Dit hier kwam de kroon op al het werk. Maar een Olympische titel in de 2 zonder stuurvrouw. Roeister Imke Klevering. Imke, daar was Europees kampioen West. Daar was vooruitkampioen West. De bent nou Olympisch kampioen. Wat valt er nog te winnen? Ja, ik ben best blij, ja. Wel tevreden. Ja. Oh, ik ben blij dat het nog wat trok is. Maar gaan we het aanstoelen, want dit wie het hier van uw gasten. De Holland 8. 250 meter nog. Moet nu alles of niets voor goud. Gaan ze het redden of komt de finish te vroeg? Nederland schuift en schuift en schuift en dichter naar die Britten toe als de finishlijn in zicht komt. De Britten wel het snelst. De Britten het snelst, maar zilver op een fractie. Zilver voor de mannenaf. Wordt dit het moment van Marit Steenbergen? Ze zijn onderweg. Keerpunt Steenbergen, 4e. Steenbergen en Hawkey, nauwelijks verschil zichtbaar. Wordt het Steenbergen met iets meer snelheid? Ja, Marit Steenbergen op weg naar de wereldtitel. Treedt ze in de voetsporen van Inge de Bruin? Antwoord ja! Marit Steenbergen, wereldkampioen op de 100 meter vrije slag. 1500 meter, 500 meter nog in deze Olympische finale. Vrouwen 2 zonder, op weg naar goud. Alsof ze een rustig stukje aan het roeien zijn. Hoe indrukwekkend is dit? Olympisch goud voor Imke Klevering en Veronique Meester. Ja, roeien en zwemmen, dat zit het komende jaloeren centraal. We beginnen met jou, Marit Steenbergen, want die hier begon fantastisch. Bij een vrouwtitel op de 100 meter vrije slag in februari. Daarvoor hing je maar de estafetteploeg, Ekkelgoud woen. Hast u jezelf verrast op dat WK? Ja, denk het wel. Ja, wereldtitel was niet waar ik van tevoren eigenlijk echt van uitging. Maar ik wist wel, in het toernooi voelde ik me wel heel goed. Dus ja, aan de voorkant had ik mezelf wel echt verrast. Ja, de 16 zelfs net als favoriet voor de vrouwtitel. Nee, zeker niet. Nou, wie het ik een WK, we hebben toch de reputatie al opbouwd in die 2 oekers dat we echt negatief werden, kennen, kritisch. Maar er winnen gewoon concurrenten net bij. Maar helpt dat nog wat van de show af van dat WK of dat net? Ja, wel een beetje. Ja, het was natuurlijk een WK waar niet iedereen bij was. Dus een aantal Australiërs waren er niet bij. Dus ja, dan weet je wel aan de voorkant dat het wel iets anders gaat zijn. Maar ik stond daar wel gewoon een hele goede tijd. En een tijd die normaal ook mee kan doen voor de wereldtitel. Dus dat scheelde wel heel erg dat ik gewoon weet dat ik ook mee kon doen in een
normaal WK, om het zo maar te noemen. Dus dat maakte wel gewoon mijn titel waardig eigenlijk. Maar wie ik net zei dat er alleen maar pannenkoeken maar. Nee, zeker niet. Nee. Sterker nog, het wie ik de eerste Nederlandse titel op dat onderdeel zoent alweer. Dus hij is het al een goede tiert. Het wie een Nederlands record. Wat zei dat hoe de grut hiet eigenlijk van die prestatie? Want we hebben het wel over die concurrenten, maar boeien. Wat zei dat hoe die prestatie? Nou ja, een Nederlands record is natuurlijk is niet mis, denk ik. Femke en Ranomi zijn hele goede zwemmers. Femke Heemskerk en Ranomi komen met Jojo. Ja, en dat ik harder zwem dan zij, daar kan ik eigenlijk zelf ook nog niet helemaal bij. Want zij zijn natuurlijk de zwemmers in Nederland. En Kist er nog altijd net bij? Nou, ik vind dat nog steeds een heel raar idee. Ja, ik weet het inmiddels wel, maar dat echt zo is. En dat ik dus echt sneller ben dan dat zij ooit zijn geweest, dat voelt voor mij nog steeds niet zo. Nee. Is dat misschien nog wel mooier dan die vrouwtitel eigenlijk dan? Nou, ik denk dat de wereldtitel wel mooier is, ja. De hast echt wat tastbaar zo natuurlijk. Ja. Toch dat WK wien wel al ergens op die rjochten voor de Olympische Spelen. Ja. Was dat lastig? Ik had er wel moeite mee. Ja, ik vind het heel fijn om een beetje onder de radar te zijn. En om gewoon lekker te zwemmen eigenlijk. En ik merkte wel heel erg dat de aandacht nam heel erg toe. En daar had ik wel een beetje moeite mee. En dat hebben we op een gegeven moment ook al op een lager pitje gezet. Omdat ik daar, ik wilde gewoon lekker zwemmen. Dan doelst op de onderdacht interviews, et cetera. Ja. Daar kwamen gewoon echt meer aanvragen vanuit de media. Dus daar wilden we... Ja, mijn coach en ik hadden daar gewoon afgesproken van... oké, op een gegeven moment moet het ook een beetje klaar zijn. Dus zijn we het een beetje... Ja, het was niet dat het dagelijks was of zo... maar wel een beetje afhouden om ook de rust in mijn hoofd te kunnen bewaren. Hoe wie dat voor jou, Imke, boorvrouw Imke Clevering? Want Jim ging natuurlijk echt maar die druk richting die Spelen... als de absolute topfavoriet. Hoe stoot dat makkelijk naast die del is? Nou, ik ben wel heel zenuwachtig geweest. Maar we hadden het wel, ik goed terugsprutsen. Soms is de aandacht voor roeien ik wat leger dan bij zwemmen, denk ik. Maar de Olympische Spelen, dan zitten ze er niet eens wel op. En nou heb ik wel besprutsen van wat we dan willen en net doen. Van wanneer je gewoon kiezen voor je trainingen. En nou, dat is eigenlijk altijd. En altijd er een beetje bij past, dan doe je het wel. Maar ja, het trainen en het uitrusten zit er wel echt voor op, ja. Ja, en Jan, door is aan nuchter ook is geen spanning. Bij de Spelen zeker wel. Wel, hè? Ja, maar ja, wat Imke zei, maar als die eigen wijnbitching vinden. En de werkmeesters die vinden het juist heel fijn om even wat allerlei in te halen. Nou ja, dan plant dat eromheen zodat het een soort van ontspanning is. Dus maar als die eigen wijnbitching vinden, zeker. Marito mocht op de Spelen 4 individuele afstanden zwemmen. Maar al voordat die Spelen begon, had hij aanmeld voor 12 van. Waarom? Mijn programma is altijd best wel vol. Best wend. Dat heeft op WK's, op EK's zwemstuk had alle dagen 2 keer. Nee, dat klopt. Nee, dat klopt. Ik zwem altijd heel erg veel. Maar ik weet ook hoe ik altijd uit zo'n toernooi kom. Dus nu wilde ik gewoon iets meer mijn kansen spreiden. En de 100 vrij lagen gewoon de meeste kansen. Dus toen hebben we ook gewoon gezegd... Nou, niet gewoon, dat was eigenlijk wel een moeilijke keuze. Maar uiteindelijk dus de keuze gemaakt om... afstanden af te melden om dus zo fit mogelijk voor de 100 vrij te staan. Dus dan vielen er een paar af. Ja, de 50 meter en de 200 meter vrije slag die sneuvelden. Had er even al spijt van? Nee, ik heb er geen spijt van. Nee, aan de voorkant was het wel heel moeilijk. Maar achteraf weet ik ook gewoon dat ik dus alles daaraan heb gedaan. En daar heb ik ook geen spijt van. Nee. De 200 meter wikselslag wie die oren afstaan. Naast de 100 meter vrije slag die zwomhast. Daarin waren het uitskekelen in de voorrondes. Efteral is het gevoel dat... Negatief weer, dacht je? Ik zag je even naar kijken. Ja. Dus ik was heel benieuwd wat er ging komen. Want het was ook niet zo heel erg goed wat ik daar deed. Dus. Nou ja, dat had toen ik zijn. Want er zit meer in. Kunnen we dat afsluiten? Ja. Ja. Maar hoe kon dat? Dat er net uit kan? Net afsluiten. Ja, ik heb er geen idee. Nee, die ochtend zat ik er ook niet lekker in. En ik had een dubbel, ik had 200 wissel en ik had nog een estafette staan. Maar ik weet niet. Mijn race liep echt helemaal niet lekker. En het kwam er niet uit. Nee. De 100 meter vrije slag, helleste finale, heel knap. Ik weet nog dat wie op de dij van de PC... we hebben het te krijgen te horen, maar Menno van Swieten... het wie kleer, waar zie je het nij achter... telefoon erbij, want wij woensjen. Dit wordt een medaille van Marit Steenbergen. Hege verwachtings. Is die zelf weg, die hege verwachtingsverhaal? Van dit zo'n medaille willen kennen? Ja, aan de voorkant wel. Voor het toernooi wel heel erg. Toen dacht ik echt van, dit is mijn kans om een medaille te gaan winnen. Maar in een toernooi, ik weet niet wat er was, maar die estafette gaf me al niet heel veel vertrouwen. En
In de halve finale had ik ook zoiets van, dit is het net niet. Dus ik had ook al wel een beetje twijfels. En als ik er met twijfels inga, dat is nooit de manier om te gaan zwemmen. Dus het was een beetje dubbel dat ik aan de ene kant dacht van... ik kan echt wel een medaille gaan winnen. En aan de andere kant dacht ik, het kan ook zomaar helemaal niks gaan worden. Nee, het waard het laatste. Maar goed, wij zijn altijd positief. De Hest natuurlijk wel voor het eerst individuele afstand zwom op de Olympische Spelen. De hast een vrouwtitel behellen in dit jaar. De hast voor een Frieske zwemster een unieke prestatie deelzet. Hast dat besef? Nou, als je het zo zegt, dan wel een beetje. Maar daar sta je zelf gewoon niet zo heel erg bij stil. En die wereldtitel vergeet je dan ook gewoon zo snel. Maar eigenlijk als je het zo zegt, dan is het wel gewoon een heel goed jaar. En moet ik me dan misschien iets meer gaan beseffen. Nou, ja. Ik heb volgens mij op de radio op een gegeven moment neemt. Het is nevens mij Nijst, Epke of... misschien correct voor of achter. De grootste Friese topprestatie ooit, vind ik. Omdat zwemmen zo'n grote sport is. En dan wereldkampioen worden op het Koningsnoemer. Ja, die zit hier nog een gouden medaille winnaar. Dus die komt er niet bij in de buurt. Maar zwemmen is natuurlijk internationaal. Als je kijkt even wat een grote sport. Dus appels met pannen, weet ik wel. Ik vrees me waarom de zwemhal in Dracht dan verneemt is bijvoorbeeld. Ja, dat weet ik ook niet. Nou, vind ik een mooie oproep. Ze gaan naar je burgemeester rennen, dus ik hoop dat hij luistert. Ja, waar wit. Het zou terugwijzen. Misschien spelen ze nog wel een rol in de opening, toch? Ja, van dat wel. De nieuwe zwemcentrum De Welle. Een heel mooi hier voor die dus. Dat is in elk geval een wis. Succes het komende jaar. Want de lijst vriend werd erin. Daar had er even de Peerman Uitwest. Ja, ik ben even uit geweest, maar ik lig inmiddels weer in het water. Dus ga gewoon door. Zet hem op, daar kom je. Dankjewel. Geef we naar Jan van der Bij. Had je zin in, Jan? Ja, lekker. Dan vies het altijd leuk volgens mij. Ja, gezellig. Ja. Maar je bent ook altijd gezellig. Je bent wel zo positief. Zo zat jij wij dat graag. Ja, maar ik dacht van tevoren nog om die als sidekick uit te nodigen. Maar ja, we hier al zoveel gasten op tafel. Maar die ziet ook ook. Ja, morgen wordt ik vast te lang, joh. Dan hij leven net binnen dit hier. Ja, ik wil een beetje mand, joh. Een beetje kwart. Ja, het is een kwartier, maar te snel. Zij is nog van tevoren, kwart aan worden, net te lang worden. Oh. Wie de zilveren medaille het mooiste was toen in die carrière, maar maak hast? Nou, ik denk net dat het om een medaille gaat, maar wel om het verhaal. De zij hier er net daar eens. We haar interviews hadden van Tokio. Toen hadden we het gezegd van, nou, waarom hebben wij daarvan nooit wat in een krant lezen? Nou ja, dat leidt een beetje bij hem. Negatief, man. Ja, dus, en toen... Hij me eens die zei net van de krant trouwens, maar ik toch. Ja. Nee, maar ik kom in Friesland, hè, en dan die zei ze daarna gaan we een beetje samen mij maken. Nou ja, dan bouwt dat een soort van emotie op voor die medaille. En dan komt het gewoon heel mooi samen dat het in Parijs is, dat vrienden, familie, iedereen de wijze kent. Dus op het moment dat dan een medaille helst, wat zeker geen garage is, dan maakt het verhaal heel mooi. Ja, het is gewoon iets heel mooi tastbaars was nou thuis haast. Ja, we heel veel emotie aan zo'n vers zitten. En door zei kijk Roelof, Jan is heel nochter. Efter hem zit zijn heid. Die is net als mij een nochter in het kwadraat. Wie dat ik bijzonder om met mij die familie vieren te kennen? Ja, zeker. Ja, het is gewoon iets heel aparts. Het is gewoon net te beschrijven. Zo aan de ene kant, op een wedstrijd had nooit garage. Dus ik kerst er heen als favoriet. Wat een keer bijvoorbeeld hier. Maar in het achterveld wisten wij gewoon van het kan even goed het wonpodium wezen, maar we kunnen als 6 door de lijn komen en dan is het gewoon gebeurd. En dat laatste ga ik een keer mij maken in Tokio. Dus ik wist dat is net zo heel leuk als het ongeveer van de medaille komt. Dus nog hebben we een heel leuk traject met de ploeg gaan en gewoon meestal aan de hindergang. En dan kan ik een wedstrijd roeien. Daar zei ze van is het beste maar op het wetter was kerst. Dat is de mensen gelukkig weer rondje kerst. Nou ja, en dat we daar met zilver voor ons viel het eigenlijk goud, want we gaan gewoon het allerbeste doen wat we kunnen over het hele seizoen. En op het juiste moment. En dat is nog het allermoeilijkste misschien. Ja, ik is alleen maar trots op wij. In Tokio zie je het in de fjouwer. Gongs dus naar de Holland 8. Hoe wie dat eigenlijk, die switch? Natuurlijk is van fjouwermansboot naar ik zou het eigenlijk misschien wat Koningsnoemer. Ik weet het, mag ik dat zo zeggen? Ja, zo vielen we het zelf net. Nee, maar je gaat meer persoonlijkheden om mij om te gaan. En iedereen is gewoon heel oors. Iedereen gaat ook heel oors om bij stress. Wat we krijgen zijn met media-aandacht. Ja, dan had je jongens die zeggen van, jou niet dat maar, want dan ga ik wat aanleiding. Dan ben ik gewoon. Best er niet in? Nee. Ik zeg altijd nee in die. Ik neem dit nooit op, toch? Nee. En, wat ik hier te denken. Tijdens de Olympische Spelen, hoe stien Andor en ik in die telefoon? Ja, die stien onder de noodnoemers. Dus dat is wel lekker makkelijk. Als ik als ook niet zo goed op dat vond ik de grootste eer die ik ooit meemaken heb. Maar geef je het. Nou ja, maar dat komt waarom op die zij zie je. We gaan samen hebben dat trekt een beetje ingang. En we haalt iets samen dat ik een beetje doorheen ran.
Dus ik zei, ja, als hij een medaille komt en hem nodig, ja, dan moet je hem wat erin komen kennen. Dat is heel sympathiek. Dat hoefde niet, hè? Ja. Maar want een IFA spelen we hem 12 op het WK achter Groot-Brittannië. Dat wie een seconde even staan. Ja. Wie toen het moment dat dacht, nou, een medaille en goud is eigenlijk haalbaar? Nee, hij is net. Want dat veld is zat dicht op elkaar gebouwd. Dat ik wel wist van, als we nou ergens iets laten vallen, dan ben ik van het podium af. Dus de top 3 zat echt op elkaar, eigenlijk tof jou hoor. We trots geen garantie haast op een medaille. Dus we wisten net van, nou ja, het is wel heel leuk dat we dit nou halen. Het komt niet, omdat we nog een stap ergens zetten. En we moeten fysiek nog een stuk beter wijzen. Want anders kunnen we het iets meer van de medailles. Nou hebben we een heel goed kamp draait. Dus we hebben daarna een heel goed gevoel bij elkaar van, nou, dit kan heel mooi worden. Maar ja, dan wist ik net wat de concurrentie doet. En dan begin je maar de heats en dan wil je hem de finale naar eens. Nee, daarom. Dus, ik wil net altijd negatief wezen, maar... Wist toch heel tijd, hè? Ja, maar dit hier we gepland. Al je de afspraak. We hebben gewoon een extra wedstrijd nodig. Want ja, we zitten nog net zo lang samen bij de ploeg. Dus dat is alleen maar mooi. Zag je met draai, toch? Ja. Een positieve insteek. Ja, gewoon een beetje genieten van dat stoppen spelen best, toch? Ja, en toen in die herkansing, toen dachten wij van, we nou achterom beginnen en dan langzaam door het veld beginnen, dan had het publiek ook nog wat leuk. Is het mooi verdacht. Al je plan natuurlijk. Bedankt. Daarna die finale, maar Groot-Brittannië werd dus de grote favoriet, denk ik. Amerika en Australië. Een paar 100 meter van de finish liet je hem een boordlengte efter Groot-Brittannië. Ja. Maar je hebt een goede eindsprint. Dat is die wel een beetje bekend om, toch ik? Ja. Toch dus toe het kin, goud. Toch staat op dat moment? Ik denk dat we dat al toch op 1000 meter. Dus dat iedereen direct ging loaden. En dat wie op de helte in? Ja, dat is heel wijs. Ja, zeker. Dus dat iedereen direct ging vertrouwd. Maar op het moment dat dan de eindsprint inzetten was Zeist, wat altijd een sterk canvas is. En het komt er net echt helemaal uit. Dan wist ik van, wie haak alles voor al op het wetterlijn wat er is. Dus hou dan maar vast en was het haast. En ja, dan probeer je het nooit te grote tegen mij te lopen. Maar ja, het wordt niet meer. De tank is gewoon leeg dan op dat moment. Ja, dan pak je op zilver. En dan? Nou ja, dan begint heel circus. Ja, dan stiest interviews die aan en eerst achter de schermen die namen galmien. Dan wist ik gewoon van, er ben echt heel veel mensen van elkaar en die kennen dit moment mijn meidje, dat we dit helle gaan. En ja, dat is heel apart. En eigenlijk het mooiste moment hadden we nog gewoon toen we een interview hingen van het scootshillen. Toen wien we dan gewoon del en toen ging het terras te applaudisseren. En het weer dat anders zei, was met geen chill eten, we moesten het gewoon helemaal vergeten. Want dat werd gewoon heel apart, want Friesen ben gewoon heel nuchter. Toen ging ik gewoon te applaudisseren. Ja, toen ging ik medaille, ik ben meer, want we kregen een interview. Dus ja, maar ik zeg, dat is een besefmoment dat je denkt van, we gaan echt iets heel aparts doen. Dus het mooiste moment die eigenlijk iets goed zien. Ja, hij is wel. Ja. Is die dat had andere? Nee. Had ooit wel een wedstrijd het beste eigenlijk? Nee, ook nog niet. Nee. Bij het roeien wel? Ik ben een keer bij een studentenroeivereniging geweest bij een wedstrijd. Maar nog nooit op echt hoog niveau. Nee. Dat is een hele andere sport, hè? Nee, hetzelfde als studentenroeien. Hetzelfde niveau. Nou, dat is wel best bij mij als het op begon best. Ja, zeker. Het is uiteindelijk gaat om de basis van die zilveren medaille. Ja. Eigenlijk van alle roeiers is ambitie, toch? De meeste hier wat terug de studenten die het hinnen, maar er ben ik junioren roeiers. Ja. Wat zie je dat daarna de televisie haast net meer onwankoe of de socials hier, of ik zie Jan van der Bijko voorbij komen, maar selfies en Maxima. Haast het er even van naam? Ja. Nou ja, maar het is ook wel hartstikke gezellig. Ja. Hij is er echt van genoten. Ja, en gewoon, het is gewoon hartstikke leuk om al die mensen in contact te komen. En iedereen had een heel uniek verhaal. En dat is gewoon heel mooi om te jaren. Oren sport en Sjoen. Ja, oren sport en Sjoen. We horen meesten praten. Wat wie het mooiste was nog Sjoen als tennerij? Ja, ik denk atletiek. Dat was het mooiste voelen. Baanwielrennen is ook heel indrukwekkend. Maar atletiek is ook wel een heel aparte sport. Ja. Bijzondere medaille Sjoen dan toen ik? Nou, ik denk dat de bijzondere medaille weer biedt gewichtheffen vrouwen hier op een klasse. Ja. Ik denk, daar komt hij nou. Ja, dat weer gewicht hebben. Ja, nou, heel mooi verhaal. De Japanse is dit geverse favoriet. Van het team. Ja, weet ik. Als toen je nou stil was, dan verhaal dan. Sorry. Goed punt. Die Japanse is dit geverse favoriet. Alleen die had in een vanwedstrijd had zijn blessure aan de elleboog hellen. Dus bij gewichtheffen haast als een paar keer het gewicht verhoorde. Maar en ze zet gewoon 300 kilo op het scherm. Zo van, nou, je moet eerst een wedstrijd met doen. En ik kom straks 1 keer op het podium en dan moet het lukken. En het lukt haar 2 keer omdat ik echt te dwaan. En daarmee pakt ze goud. Ja, ik zei, dat is gewoon iets unieks. Snap je? En Jan van der Bij een heel mooi moment. Ja, ik vond het heel mooi om te zien. Ja, zeker. Dan doe ik bij hem? Nee. Oh.
Wat is dan wat orensport, Sjoen ik? Laatste dag van het zwemweek. En ja, turnen had ik jongen. Atletiek. Atletiek 2 keer. Nog meer. Beachvolleybal weer leuk. Ja. Wat plak je bij de Eiffeltour? Ja. Hoe just er waarom op die hier? Net een hele op aan te merken. We hadden echt een... Het is best wel uniek, denk ik. We hadden het en heel leuk hoor. Een hele plot leert van een kwander. En terug het hier steeds beter worden nog. En uiteindelijk stonden we zelf... Ik wilde fantasien hoe snel we aan het einde winnen. En... toch een iervaart spelen. Toen weer een wedstrijdje op de Bosbaan in Amsterdam. Ja. Jim Grutte, concurrent Australië. Dus nog even wat vertellen. We zijn toch altijd in een negatieve sfeer. Ja, hoe dat ging? Ik ken nog wel even. Heel kwart. Dat weer dan een... dat is eigenlijk gewoon een Nederlandse wedstrijd. Nou, dat wordt de internationale Nederlandse wedstrijd. Of in Nederland houden. En soms komen de internationale ploegen. Dus op oude. En bij ons kwamen onze grootste concurrenten daarna. Om misschien eens te roeien. Maar wij zien net echt... we zien net echt op te watchen. Nou ja, we winnen er net echt clear voor. Nee. Maar we zien gewoon meer in onze trainingsperiode. En we hebben nog wat ziekte. En toch maar opdagen. En toen hebben we de 13 seconden nou vaart. Een ier voor de speel. Ja. En 13 seconden van natuurlijk iets. Dat is echt een hele protte bij het roeien. En ik denk in iedere sport, denk ik. Maar... Ja, dat is gewoon echt... je zucht er net iets meer. En jij die toeten van die oren. En dan denk je, shit, ik ben daar echt nog net. Hier van de spelen. Ja, en toen ben ik wel even gaan denken wat zou je staan net in zo'n omstandigheden je wedstrijd aan je. Dat helpt net. Maar die wil een goede wake-up call natuurlijk. En alles op alles om die simmer de WK wel goed te doen, ja. Wat is er dan voor horen? Want dit seizoen, je won eigenlijk alles wat je maar winnen kon. Ja, we hadden toen wel tocht van, we winnen vaak aan het einde van het jaar beter dan aan het begin van het jaar. Het klinkt heel logisch, maar wij hadden er is iets inslieten dat je een hulleprot in je skiffen in plaats van, de skiffen is mij 2 riemen. En wij toch boordroeien met 1 riem, Jan de tik. En wij hadden toen wel betocht van, wij hadden eigenlijk gewoon die kilometers echt nodig in mijn 1 riem. Dus wij hadden eigenlijk net echt op eigen initiatief, maar ik wil wel echt die lange trainingen ik in het waar, die in het orenmeesting in de skif ziet, en HW toch die 2 pakt. En het is wiebeliger en het is soms moeilijker mij zien te waan dat lekker te litaniëren dan alleenig. Maar wij hadden echt een hele grote kilometer in de 2 maken. En dat nog weer aan het begin van het seizoen ik echt al heel goed. En laatste stap een fysiek gezet dit jaar. En dan komt heel dat moment van de weer dichterbij in Parijs te spelen. Je hem komen daar, dus het is een lekker tarrieren. Maar de koers net sliepen daar. Nee, daar bereid je op zich wel op voor. Hè? Want het is natuurlijk het spannendste wat je hier en dan in... misschien heb je het spannendste uit je leven nog wel dieren, dus dat is best wel gek. Maar we gaan dan, op zich... ik kom dan lastig in sliep en dan val ik uiteindelijk een keer in sliep en dan sleep ik wel terug in de Janne. Maar Veronique, mijn partner, had het dan precies zo. Dus dat is een protte onrust op een keer. Maar uiteindelijk, die laatste 3 dagen maak het net meer een hele protte uit. Ik kom daar je rust lang van tevoren uit om te pieken. En die laatste dagen weer oensliep. Ja, in de finale, wanneer is toen het moment van, dit komt goed, wij worden Olympisch kampioen? De toersmeter lijkt me echt wel best wel een eind voor. Maar je kent fouten met je. We hadden die wedstrijd niks jongen van die dagen ervoor. En de Spelen gebeuren gewoon gekke dingen. En dus rustig oplopen en wel weer terugvaren, want anders komen ze er zeker aan. En maar je krijgt er een hele grote energie van dat je zelf staat weer... wij schuchten natuurlijk, dus dat is heel leuk. En ze kwamen net. Dus na een tijdje op 1500 meter van wat wel kijk erin, dat je dat dan... en de laatste 1250, dat we vanaf de 400 meter weer bij u is geloerd is, maar van de tribune. En wij hadden wel echt, dat hebben we echt wel mij kregen. Normaal zit je met in een tunnel en krijg je er weinig van mij. Maar bij de laatste 250 meter toch van mooi dat je er al in binnen. Gewoon aan iedereen jet. Maar gewoon het geloerd van de tribune. En we hadden gewoon zo lekker roeien. Dat is echt iets, weer echt leuk. Ja, ik kan me voorstellen, hechte punt in die carrière ik. Ja. En die leven ik.
Ja, ik denk het wel. Ja. Nou is Veronique Meester, dat is ik. Nou, Max, is die beste vriendin? Ja. Ik heb een goede vriendin, maar zij is zeker, heel dierbaar. Hoe drukt het ook net in het waai, hè? Nee, dat maakt eigenlijk wel, ja. Maar nou, zij is nou even ophouden. Maar ik zie eens even, is dat duidelijk een beetje hoe zij... Dit coachkapper op dit tijd? Ja, nou, we missen het beide wel. Maar je weet net wat op je paard komt in de tussentijd. Als ze een mooie aanbieding krijgt in een geneeskunde of weet ik net. Maar dan... we hebben een afspraak, dus maar beide... Ja, uiteindelijk moeten we dan beide ervoor kiezen dat we het weer... als iedereen weer beschikbaar is, als we dan de zin in hebben dat het van WK is in Amsterdam. Dat is mooi, denk ik, om... Dat is op zich mooi. En dan denk ik van, dat is heel hard mooi liedje om dat te doen. We zijn nog net van die Joha. Ik ook net. Gelukkig. Mooi nice. Dankjewel. Imke, dankjewel Marit. Dankjewel Jan dat je hem er wieren. Welkom waarom bij de laatste uren van de eindsprint. Mij op een goed vol de tafel. Hij is de broer van, maar wie zelfs ik verdienstelijk zieler maar wel sissen. Hij was Nederlands kampioen en sporter van de gemeente Waasterhem. Hij was ook coach van Marit Bouwmeester en dat dierde ik best succesvol. Pak een applaus voor Roelof Bouwmeester. Roelof, wat wie verdij de mooiste overwinning die stoom mij Marit belibben hast? Het eerste WK, medemblik, thuiswedstrijd. Hij behelle de ene naar de oren medaille als zielcoach. En mocht dit ek dan mij uw haatgast voor dit laatste oren. Zielcoach Jaap Zielhuis. Is Marit Bouwmeester de beste zeiler waarmee u ooit hebt gewerkt? Ja, zeker. Ja. Luid en duidelijk. Ja, zeker. En uw haatgast in dit laatste uren had een prijslist om jou te sissen. Ze pakte 4 keer zilver op een EK, WK. Maar ja, zoals ze zelfs uit tweede worden, dat is eigenlijk van losers. Dus behind we in deze introductie daar de eerste prijzen. Ze waren 4 keer Europees kampioen, 4 keer wereldkampioen. Ze waren 2 keer wereldzielig van het hier, ridden in de orde van Oranje Nassau. En 2 keer Olympisch kampioen. Een ovationeel applaus liegt mij van Marit Bouwmeester. Ja, Marit, als je nou waarom je stopt in carrière, wat wie het mooiste moment was toen mij maakt? Na 20 jaar binnen wel meer de mooiere momenten, denk ik. De eerste Olympische titel in Rio weer wel heel speciaal, samen met Roelof en Jaap. De laatste natuurlijk, om dat als mem te doen. En het belangrijkste voor mij zelf weer misschien wel de wereldtitel in 2014. Nadat ik mijn eerste coach van Trogong zei, zilver is net goed genoeg, moest goud wezen. En Mark Littlejohn. Ja, dat weer toen wel lastig. En toen werd ik wereldkampioen het jaar daarna. Dat weer denk ik wel de mooiste. We zullen even luisteren naar het bijzondere hier van Marit Bouwmeester. Kijk op mama! Hey. No use in watching the sky. Don't say goodbye. Just hold me tight. Heaven can wait. I wanna dance one more time. Nog 0 spanning gehad voor het hele evenement. Voor die anderen veel meer dan nu. Ja. Behalve vandaag. Ja, het was zeker een bizarre dag. Ja. Je hoopt dat het gevaren wordt, maar dan wordt het uitgesteld. Te weinig wind, weer afgebroken. Het heeft wel ingrediënten voor de spanning. Marit heeft goud. Opnieuw goud, ja. Bizar. Bizar. En ik heb ook bizar veel respect voor haar. Ze heeft ooit tegen mij gezegd van... ik word de beste zeilster ooit. Dat is haar gelukt. En dat is haar gelukt. Ja, voor natuurlijk iets. Dat wie die heid. Ja. En die zei het is haar slaggen de beste zeilster aller tijden. Hoe voelt dat om dat te wijzen? Ja, dat is wel een beetje onrealistisch. Maar ik kan er wel aan wennen. Ja, dat zei ze ooit. Ik weet wel in het begin van die carrière. Ik wil domineren, ik wil net samen winnen. Ze moeten bang van wie wijzen. Dat is eigenlijk al wel een beetje slaggen dus. Ja, ik denk wel dat we samen, ik maar Jaap en Roelof wel zoiets zien van... Ja, 1 keer winnen is net echt winnen. Het is echt de sport domineren, naar een eigen niveau brengen... en een verschil maken in de sport. En dat net voor eventueel maar voor langere tijd. Ja, en dat gaat wel een beetje mooi vallen en opstaan. Ja, en uiteindelijk ben ik denk ik voor jou een keer als de titelfavoriet naar de Spelen gegaan. En win je de 2. Dus nog even waarom op dit Erik. Roelof Bouwmeester, broer van. Maar wat is verder eigenlijk die rol, behalve broerwijze?
Nou, ik denk dat dat het belangrijkste is. Oh. En, nee, wij gaan al best lang waarom. Want ik had natuurlijk zelf altijd Schild. Ja. Dus maar het kwam er achteroon als Lietse zus. En Anneke ik overigens. Ja. En dan ga je toch snel een beetje in die broerrol van... Ja, ik weet hoe dit werkt en ik kan het wel uitlezen. Dus wat dat betreft zit dat coachen er ik wel jong in. Daar is de story dan ook al wat van on, toen ik al vroeger, als hij wat zei? Ja, Nou, dat is meestal... de oorname dat ze er nou wat van horen in. Dat is ook Nee, meestal als Roelof en Jaap iets zeiden, dan luister ik wel. Kon u dit een beetje volgen? Jaap Zielhuis, ook voormalig coach van Marit. Ja, ik kan het redelijk volgen. Ik heb het al die jaren veel gehoord. Nooit gestudeerd, maar ik kan het redelijk volgen. Altijd maar weer dat Friese geneuzel om u heen. Nou ja, het gaat... Nee, dat is helemaal geen probleem. Maar ik had dat... Ze praten Nederlands als ze denken dat het belangrijk is dat ik het weet. Anders dan gaat alles in het Fries. Hoe is het om met Marit te werken? Ja, heel bijzonder. Bijzonder om met haar te werken, want ze is heel fanatiek. En dat brengt ze ook over op de coach. Dus de coach moet ook op zijn tenen lopen. En waar merkt u dat aan? Nou, dat er gewoon veel geëist wordt van de coach. En je wordt, ze is zo fanatiek en het wordt een beetje besmettelijk. Dus dan word je zelf ook van, nog harder werken, nog beter, nog dit. En ook als je dan elkaar even niet ziet en je bent even niet op trainingskamp. Daarna kom je weer terug en dan is er weer gelijk... gaan we volle bak, hè? Dus het is nooit saai. Hoe is de verdeling tussen jullie tweeën dan? Tussen u en Roelof Bouwmeester in het team Bouwmeester? Dat heeft steeds gewisseld. Roelof was naar Rio toe, was hij echt de trainingspartner. Ze had die nog heel veel. En dus toen, dan ging heel vaak het overleg op het water. En dan de coach ligt daar in zijn bootje. Maar die twee, die zaten te bedenken hoe het moest. Dus hij had echt die rol. Daarna is hij coach geworden van Marit. Hebben ze de campagne gedaan richting Tokio. En dat ging hartstikke goed. Toen ging Marit, die had bedacht, ik wil een moeder worden. En toen zei ze van, nou, misschien moet jij me weer gaan helpen. Maar ik dacht, laat er lekker eerst dat kindje in de handen houden. En als ze dan nog zegt van, ik wil nog, dan kunnen we erover na gaan denken. Dus zo is het gekomen. En de laatste paar jaren ben ik haar coach geweest. En is Roelof, die is ook vader geworden. Maar die als we iemand nodig hebben, we denken van, we hebben even hulp nodig, dan is Roelof er altijd dichtbij. En die komt dan naar Marseille voor een trainingskamp. Ja, want er kwam dat moment dat Marit Bouwmeester tegen u zei van, ik word moeder. En toen dacht u eerst, denk ik, nou, mooi voor haar. Maar wat was de tweede gedachte? Nou, het was niet... Ja, hartstikke mooi. Oh. Maar het was niet, ik was niet gelijk om van... ik wil jou wel weer coachen richting Marseille. Ik dacht van, laten we het eerst maar even aanzien. Nee, 2 keer niet eigenlijk. Maar het maakt niet uit. Nee, eerlijk. Maar dit is wel wat Jaap echt zo'n goede coach maakt. Ja. Want dat waardeer ik echt. En dan merk je ook een beetje in het antwoord. Hij zal de eerste wedstrijd die een stap op zijde doet... als Marit denkt dat hij een beter is. En volgens mij maakt het altijd zo sterk bij u, Strijd en ik. Want je denkt van, als je denkt dat hij een beter is... er is geen ego, er is net... We zitten net voor uzelf, zeg maar. En dat is volgens mij het sterke punt van al die campagnes. En ik waarom dat het net is, ik wil graag met Marit. Want er zijn zo volle coaches die met Marit werken willen. Ze bellen je dan krijg net plat. En dan zit er iemand die zegt, als er een beter is, prima. En Klopt dat, Marit? Ja, ik ga Jaap 2 keer benaderen. En 2 keer zei hij, het is net op mijn prioriteitenlijstje. Nou, lekker dan. Ja, dus de eerste keer... Ja, bedankt. Ja, leuk. Ja. Dus de eerste keer Rio, maar dat weer toch de drive die denk ik wel Maar toen kwam het van 2 kanten. In Rio. Ja, toen stonden we niet beide op elkaars prioriteitenlijst. Dat is meer zo gegroeid. En na Tokio had ik wel zoiets van... Roelof die kreeg gekke liedsen. En mezelf, ik denk te volle variabelen. Te volle, ik wil net meer van Roelof vreetje wat er nodig is om goud te winnen. En ik zei, ik wil heel graag maar daar werken. Toen zei hij, ze is net op mijn prioriteitenlijstje. En ik dacht, prima, dan we gingen gewoon terug. En hij zegt me elke keer maar trainen. Maar met dikke buik nog de weken voor de bevalling. Dus had hij zoiets van, dat is toch wel serieus hoor. En na 3 maanden, is nog steeds serieus. Dus toen is dat wedstrijd gegroeid. En ben we volle bak vierde gang. Wat was nou dat moment dat u dacht, oké, ze komt toch wel op het prioriteitenlijstje? Nou, prioriteitenlijstje. Ik wilde gewoon even zien hoe...
of die passie daar nog was voor de sport. En dat was vanaf het begin was gelijk heel duidelijk. Maar het was in mei bevallen en in juli gingen wij naar Marseille, gingen we trainen. En dat was gelijk. En dan merk je, op het moment dat het bootje afgeduwd wordt, is Marit geen moeder meer, maar is ze topsporter. En dan komt ze weer aan de kant van zijn moeder. Dus dat was het mooiste van deze campagne. Er was heel erg veel balans daartussen. Maar op het water heb ik nooit gemerkt dat Marit moeder was. En dat was voor mij belangrijk. Want ja, je wil gewoon beter worden. En zeker als je de allerbeste bent, wil je nog weer die lat iedere keer weer hoger leggen. Ja, dat is gewoon keihard werken. Hoe just dat, Roelof? Want dat wist zelfs ik heid worden. Dat wist hoe zwier dat ik wezen kind. Dus dat wist echt wat. Ja, lekker toch. Dat is het bevestigen. Dat wist ik wat het mijn Marit docht, hoe zwier dat voor haar is. Just of verschil tussen Marit als ziels ervoor dat ze men waard en daarna? Ja, wel wat. En dan vooral in het relativeren, denk ik. Dus op een gegeven moment, sport wie altijd het allerbelangrijkste. En zo viel je dat en ik. Ja, en dat er zoiets is dat gewoon net meer het allerbelangrijkste. En dat kun je wel zeggen. En wat Jaap zei, is ik terecht. Ja, op het wetten wel. Maar als er iets met Lietse Jessie is, dan zal het altijd bovenaan staan. Dus in het relativeren zie je het wel wat. Maar in de atleet maar het net zo volle. En misschien wel helemaal niks. Die drive is er nog steeds. Precies wat Jaap zei, als je de raad uitdrukt. Ja, dan is het gewoon. En uitdrukken is dan van de wall, maar het wet erop. Ja, dan is het voort weer diezelfde mindset, diezelfde. Dus daar heb ik net zo vol in Sjoen. Maar het scheelt ik natuurlijk, want ze zat volle hier en al dingen. Dus ze kon die laatste campagne ik maar wat minder uren en maar iets minder. Dus al die uren die er al in zitten. De kwaliteit is belangrijk, maar de kwantiteit koe ik wel wat naar beneden. Dus volgens mij is dat super gone. Wist ik verrast eigenlijk dat ze min in haar topsquad carrière mem waard? Of zou ze van, dat zeg ik wel, dat wist ik wel. Nou, ik wist van de memmenwensen, dat goed Fries? De stappen was bedoeld. Ja, dus in die zin net verrast. Dat het op de dag nauwkeurig gepland wordt. Dat het direct naar de spelen en alles klopt. Zodat je terug in kan naar je carrière. Dat die op zich wel redelijk verrassend. Ja. Ja, hier zit echt wel gepland, hè? Nou, de Tokio werd natuurlijk een IR uitgesteld. En toen door corona, ja. Door corona, dus we hadden nog maar 3 jaar. En ik dacht, dat had ongeveer 2 jaar nodig, denk ik, om weer op topniveau te komen. Dus ik dacht, ja, hoe werkt dat dan? En mijn moeder wens weer best wel sterk. Maar ik denk, ja, ergens is het, ja, je weet net hoe dat gaat. Dus ik dacht, ergens moet er een beslissing komen een keer voor het IN of Toren. Maar toen werd ik de eerste week al zwanger. Dus ik dacht, oh, dit is perfect. Ja, toch, ja. Al vinken. Ja, precies. Dus toen, dwam wat je altijd toch de juiste vragen stellen, juiste mensen omheen te verzamelen. Hoe blijf je zo fit mogelijk tijdens zwangerschap? Wat is de beste manier van bevallen? Hoe kom je zo snel mogelijk waarom? En toen, het 10 maanden na de bevalling, werden Europees kampioen. Ja, nou klinkt het alweer heel klinisch, maar dat doe ik net. Nee, nou heb ik wel gelukkig maar een goede bevalling en een supergoed team om je heen. Maar dat is natuurlijk vaak het ironische, want ik zit hier niet in de boord, maar ik ken natuurlijk echt net alleen eens. En Roelof en Jaap ben ik natuurlijk heel dankbaar voor hun een aandeel in mijn carrière. En Sabine nog, een fysieke trainer, een sportarts en neem maar op, die gewoon heel veel van mij betekenen. Ja, dan ben ik een trainingsbeest. Ja, ik hou wel van trainen, ja. En ik moet steeds het verschil, als je dan met bent, is het net meer vanzelfsprekend dat je voetkennen is. Dus ik die in het begin al mijn fietstrainingen in de achtertuin. Dus ik 3 uur op de fiets naar een baby te zien. En dat je dan weer het wetter op maaien. Dat wie, zeg maar, de passiewetterling is maar meer, omdat net zo vanzelfsprekend wie een datje koen gaan, zeg maar. Dus de intensiteit ging daar toch omheen. Ja, nou wie het zei dat waarom komen hoerst en ik weer op het hoogste niveau. Dat traint maar die coach Jaap Zielhuis. Maar ik begreep dat jullie zelfs met z'n tweeën in relatietherapie zijn geweest. Ja. Waarom? Het is niet altijd even makkelijk natuurlijk. Marit wil het hoogste bereiken en ik wil het hoogste bereiken. En soms heb je dan een momentje dat je botst. Ik kan me 1 moment herinneren dat Marit vroeg voor de wedstrijd van... denk je dat ik ook bij het startschip kan staan? Ik wil linksaf. Denk je dat ik ook bij het startschip... Nou, dat is een beetje... dat de afweging kom ik daar wel. Dus ik denk van wel. Maar het kwam zo over de finish. Ik kan beter niet naar jou luisteren. Want ik raak alleen maar in de war van jou. Ja, dan denk ik van, dan moet je toch... als je een coach stil wil krijgen, moet je zo reageren. Dus dat was een beetje wrijving, een beetje vechten. Ja. Maar goed, dan zijn we 's avonds, dan zijn we van... sorry, ik was niet zo ik was niet zo netjes. En toen hebben we wel... dat was wel het moment waarop we dachten... of er eigenlijk het gegroeid is dat we met een psycholoog praten en samen... En die
konden ons heel erg de kritische vragen stellen. Die konden heel erg... Wij waren ook eerlijker naar elkaar als iemand anders de vragen stelt. Gewoon, ja, en de vinger op de zere plek blijven leggen. Ik ben nooit de relatietherapie geweest, maar zo voelde het wel. Ja, hoe vind je dat voor jou dan? Het is natuurlijk uitdagend, want ik werk met mijn eerste coach bijvoorbeeld, die wie vooral een heel rood profiel, heel dominant en dat wie ik zelf ook wel, dus dat werken we goed. En dan werk je met Jaap, en Jaap is heel analytisch, volle blauwer. Nou, als je dan een discussie had, dan wordt een blauw profiel vaak wat stiller en ik praat nogal volle, dus dan ga je wel eens een discussie en dan ga ik zoiets van, ja, C wat, en Jaap had zoiets van, ja, maar dat is het niet een ding, weet je wel. Wat bedoel je nou? Nou ja, dan leer je dat het juist goed is, dat er een oor persoonlijkheid is en dat het aanvullend is en dat het sterk is. En in de zielsport is de coach heel belangrijk, omdat die echt de metingen me dwan, zeg maar, op het wetten. Dus die kan een hele baan zijn en ik kan alleen maar meten wat ik kan meten. Dus het is heel belangrijk dat we precies dezelfde wendingen gebruiken en op precies dezelfde manier iets omschreeuwen. Dus als we machinal een plant zo'n omschreeuwen, zo iedereen dat op een oren manier dwan. Maar voor u is het belangrijk dat als hij het omschreeuwt, dat ik precies weet wat hij bedoelt. En die finesses daarin vinden. En dat ga ik altijd met Roelof dingen aan Jaap. Dus ik ken zoals geen oor eigenlijk, ja. Maar hoe is het net maar Roelof in de relatietherapie? Hier wel in een broeken misschien. Gaan we net... Je zit op zien oren. Nee. Ik bedoel... het is, wat hier ik alweer? Ja, we hadden dat ook wel die in, ik die informatie... die sollicitatieronde. Ja. Maar goed, dat weer... Uitlezen? Ja. Uitlezen? Ja. Wij winnen erbij. Nee, ja, wij winnen er wel bij. Het kwam in het kwartopdeel, maar... Ja, eerst dit. En dan, het kwam in het kwartopdeel dat ik solliciteren moest op mijn eigen baan. En Marit ik. Dus de experts zien ook naar me zitten. Hoe zo was dit zo graag? Ja, hoe zo was dit zo graag? En want het weer vanzelfsprekend. Ja, we werken samen en we gaan naar het volgende toernooi. En in één keer werd er even op tafel terugvregen van ja, maar hoe dan? En hoe zat niks als goed best? En wat had het voor onvulling? Nou, wat komt er? Dan moest het eigenlijk bij Marit solliciteren voor haar coach. Nou, onder andere bij Marit en Jaap zie je het er. En dan zie je het nog een expert van Defensie zie je het erbij. En dus, ik zie het, ik krijg zelfs nou een beetje alleen gewoon in je kant. En dan die eigen die dwars er om je heen zeggen. Ja, precies dat. Ja, dat is een leuk zin. Nee, maar het komt natuurlijk alleen op communicatie. En dat weet iedereen wel. Ik thuis wel en ik in sport wel en ik in het werk wel. Dat je gewoon, als je zezen... Ik weet wat ik bedoel met mijn woorden, maar jij te horen dat ik zei. Ik heb het volgende bij mij dan. Ja, solliciteren. Waarom was het maar mij de presteren? Ja, nou, misschien is dat goed. Maar hoe wil je dat verdijden dan? Waarom vergt het Savolle van, nou ja, in ieder geval Roelof, maar van die teams is maar... Nou, ik denk als je al in sport wil ontwikkelen, moet je als persoon zijn de hele tijd ontwikkelen. En je bent op elk gebied ben je ontzettend, hoe kan dat beter? Dus je boord moet in orde wezen, fysiek moet je in orde wezen, je moet... ik moet zelf in orde wezen, ik moet mijn mentale vaardigheden trainen. Ik verwacht dat Jaap zichzelf elke keer verbetert. En als team moet je echt verbeteren. En maar Roelof, dus je bent gewoon continu op zoek naar die 1-2% verbetering. En als je dan zien gebieden vinden, dan is dat ook weer 20% verbetering. En ik denk dat we dat gewoon maar alles die in haar. Op het gebied van mindset, we hebben speciale meteorologische cursussen die voor Marseille om het maar in beeld te brengen. En ik in onze relatie samen om maar te zien waar kunnen we nog optimaliseren. En als het druk erop zit dan bij de spelen en ik zei ja van we moesten even een stap naar voren, want ik zeg het even net. Nou, dat hij een stap naar voren en dat weer mijn beste dag. En daar uiteindelijk ga ik de spelen op woen. We gaan aanstaan inderdaad naar die spelen. Maar Marit, ja, wij hebben wat het imago dat we soms ook wat negatief wijzen kennen. Oh, Jim. Ja, wij, Joert. Dat jaren we van sporters. Ja. Dus vooral van Jan? Van Jan van erbij, ja, vooral Jan. Ja, vooral Jan. Ja. Het is een mooi berichtje, want in januari van dit jaar wie het WK. Daar was het 11e. Ja. Dan is dus de ziende loser in de theorie van Marit Bouwmeester. Ja. Hoe vervelend wie dat? En jij hier voor de spelen 11e van de vooruiteindiging. Ja. Nou, daar heb ik mazzel dat ik nog minder kwalificeerde. Ik weet denk ik het hier ervoor echt heel goed. Toen werden we vierde op het wereldkampioenschap. Dus hoe dat als een wake-up call hiek dat met de Sjen. Haak net niet in. Toen werd ik 11e op het WK. Maar kijk nog... wist ik precies wat het antwoord weer daarop eigenlijk. Dus ik dacht wel, die 11e weer ik dacht, nou word ik wel wereldkampioen. Het weer heel pijnlijk. Olympisch kampioen. Olympisch kampioen, ja. Ja, wereldkampioen net, want weer ik 11e inderdaad. Maar ik zie het in het vliegtuig terug. En toen heb ik een mails gestuurd naar het hele team. Van, morgen wil ik dat iedereen er zit. En zeg het maar. Hoe komen we van 11 naar 1 in Jellië?
En je hoe net aardig te wezen en steeds hoe het is. En ik wist dat iedereen best wel volle respect hier voor mij. Dat ik het woord waan als mem zijnde. Maar ja, de keuzes weer net duidelijk genoeg. En de rust weer net goed genoeg. En daardoor ik ook de intensiteit van de trainingen naar beneden. Dus weer best wel heel duidelijk van we zijn nation en alles. Geen enkele sponsoring meer, geen enkel interview meer, geen fotoshoots. Alleen eens maar trainen, familie en focus op herstel. En dan stap voor stap bouwen. En toen waren we eigenlijk best wel snel weer op niveau. Maar we hadden continu, elke keer als het op het wetten weer verbeteren. Totdat eigenlijk vlak voor de spelen. Toen wisten we eigenlijk al van we weer wel in goede vorm om het uit te maken. Ja, het is net normaal, hè? Want ik krijg best vaak de vraag. Waarom is Marit zo volle bed en oren en zo lang zo goed? Want ze stapte nou even doorheen van, dan wil je over, dus dan ben je knijterzagrijnig. Het liefst sluit je gewoon 2 weken op. Zij belt iedereen, trommelt iedereen op. En dan ga je gewoon hoeveel wereldtitels weer? 3 of 4, maakt niks uit. In een keer zitten naar 6 maar. Wat maar beter. En dan werd het eerst even stil. Dan zit iedereen zo van, en dan hebben we gelukkig Jorgos. Jorgos is de krachttrainer, die had altijd wel mening. Ik zei, ja, trainingen ben net zo goed meer. Ik ben net zo effectief, maar meer sliepen. En dan komt de volgende van, ja, die eten is ik net zo goed meer. Dat kan wel beter. Nee, die rust is ik net goed. En dan kom ik, die techniek, hoe stuurboord is ik net goed. En dan komt Jaap nog. En dan wist dus een uur lang. Dus een roost eigenlijk. Wat ik zei, ja, dat is gewoon de roost van Marit. Ja. Ben er een bion van? Nee. Maar wat zo knap is, en dat meen ik echt. Want dat keer dan oornemen en denken, er is werk aan de winkel. Maar daar letterlijk een actieplan. Oké, dan ga je het zo oppakken. Dit gaat eruit. De sponsoren hebben we even een tier me voor. Hier heb ik een tier me voor. En dat maakt het volgens mij dat je gewoon 20 jaar lang zo goed binnen. En ik krijg die vraag heel vaak, dus ik ga er nooit af. En dat ik ratelt hem zo. Maar ik vind dat is echt wat in je zo lang zo goed maakt. Kan Jaap Zielhuis dat bevestigen? Nee, zeker. Dat is een van de redenen. Een van de redenen waar Marit zo goed is. Maar ze durfde, wat deze spelen bijzonder maakt is, we durfden vertrouwen op alle spelen die we daarvoor hadden gedaan. En Marit had er al 3 gedaan. En dit keer was het niet van, we gaan nog harder trainen. Er is altijd de verleiding om, het wordt spannend en niet alles gaat goed in het voorjaar. Weet je wat, we gaan harder trainen. En nu was de reactie van, ho. Dat is een valkuil waar we al eerder in zijn. Daar gaan we dus niet in stappen. En we durven nu rust te nemen. We durven nu gedoseerd te trainen. We durven, ook als Jessie een keer de boel wakker houdt 's nachts, te zeggen, dit wordt geen kwalitatief goede training. We gaan vandaag niet trainen. Morgen gaan we gewoon weer goed trainen. En dat was echt wel de vertrouwen op wat je weet, wat je hebt ervaren. Dat was deze Spelen heel belangrijk. Hoe groot was uw vertrouwen in een goede afloop op de Spelen dan? Heel goed. Vanaf het moment dat ze 2 minuten in het bootje zat wat ze op de Spelen ging gebruiken. We krijgen het materiaal, maar het krijgt het materiaal. En daar ga je in varen. En daar moet je het in doen. Ja, dat is niet je eigen voor de bootje. Spelen beginnen eigenlijk. Ja, dat is niet je eigen bootje. Nee. Dus wij waren naar Marseille. En ik kon niet wachten op haar eerste reactie. Ze zegt, ik was nog niet de haven uit of zo. En. Maar goed, na 5 minuten dacht ik van, het is wel tijd om even. Hoe voelt hij? Voelt goed. Aan het materiaal gaat niet liggen. En dat was voor ons allebei het moment van, dit wordt een goeie. Hoe groot wie die vertrouwen in een goede Arin? Ja, dus wat we hier doen, dus januari weer heel down, februari, maart. Nog volgens mij hier een evenement in april weer best wel dominant. En toen dachten we, we gaan in een steeds langzamere boord zitten. Om elke keer maar het voordeel voor te halen. Dus op een gegeven moment ging ik weer snel door. Maar ik denk, we halen je elke keer het voordeel voor. En nog een langzamere boord. En nog een langzamere boord. Maar op een gegeven moment zit ik best wel in perfectie maar met techniek. En dan kon ik het correct bijhouden. En mijn concurrenten gingen vaak oerstappen naar een snellere boord. Zodat ze juist een goed gevoel kregen. Dus ik dacht, je moest best wel alle zeilen bijzetten. Ja. Om het überhaupt bij te houden. Maar we wisten echt wel, er zit een langzame boord. Maar dan is het meer van, is het echt een langzame boord of net? En nee, bloot een goede ding van. En maar Roelof en maar Jaap. Nee, we bleven een goede ding van. Totdat we op de spelen weer. En dan krijg je al hetzelfde materiaal. En Jaap kwam naar mijn boord. Krek in het bed. Dan kwam je ook een leak. En hoe is het? En toen zegt ze, nee, dit wordt hem wel. En ik ben net die blik die je dan uitwisselt. Dan weet je wel van, dit is gewoon focussen op het proces. Uitvoeren wat je altijd had dienen. En je hoopt dat je dan geen pech onderwijs hebben. Want geluk heb je net nodig, want je bent goed voorbereid. Maar je wil dan vooral geen pech hebben. En op deze manier winnen we wel mooi, ja. We gaan zo stadig gewoon richting het klok van Jelvertolven.
We zorgen na jou vertolven nog even waarom op die Olympische Spelen, op die race. En was het natuurlijk nog letterlijk dwarswoerst. Is er één moment, even als teaser, waarvan zei je dat wie het mooiste moment van de Ronde Spelen? Het mooiste. Komst toch met zo'n moeilijke vraag op zo'n moment dat je wat antwoord was. Ja, nee. Nou, dan is dit dus een mooie teaser. Ja, dat jaren we dus na het nice van Jel van Tolven. Dan jaren we dus wat dat mooiste moment wie van Marit Bouwmeester. Welkom waarom bij het laatste jaloeren van de eindsprint. We hadden al een heel soort waarom op het Frieske Sport hier 2024. En dat zullen we echt het komende jaloeren nog doen. Want Roelof Bouwmeester had dus beloofd, het wordt correct interessant. Hij zit nog altijd op tafel met Marit Bouwmeester en haar coach Jaap Sielhuis. Ja, wat wie dan ook extra interessant dan, Roelof? Hey, we zitten midden in gesprek. Jaap en ik vorige week op coachcursus onder het motto van je mag toch leren blijven. En ja, dus als je daar even moet sparen, de coach van de toekomst. Hoe ga je om met social media, hoe ga je om met de generatiekloof. Dus het verbetering gaat gewoon terug. Ik in de pauze van Omroep Friesland. En dan mag je aanstel wel, dan mag ik nog solliciteren bij Marit natuurlijk. Als ze eventueel... Nog weer eens naar je sollicitatie ja. Marit, we willen graag heen met naar die Olympische Spelen, want daar hebben we het al net over gewoon. Hoe gongst je nou, maar wat voor gevoel kost die Spelen nou kijkt in? Wie dat 100% vertrouwen? Boordje ziet lekker. Nou, het is ook grappig, want van de hele omgeving krijg ik altijd fretsen op tot in best. Dus hoor, al je van die... dooddoeners. Ja, en het is een beetje wat Jaap zei. De spelen is eigenlijk helemaal net echt per se leuk. Ja, nooit het is leuk, dan kun je ervan genieten als je woen gaat. Maar er zit echt wel een volle druk op. En je weet dat je kunnen winnen. Dus ergens ga je er ook wel heel volle zin in. Maar is het ook wel een spannend, ja. Ja, hoe gong die... Eerst, het was eigenlijk het was 10 races dan een medal race. Hoe gong die eerste races? Hoe gong ze erin? Vond het lekker? Ja, wel echt... ik wil maar de ervaring van de oude spelen. Van de laatste rijden. Dus ik dacht, ik wil een volle bak erin. Gewoon... Het is schijnveiligheid. Er is net zoiets als verdedigen of voorzichtig beginnen. Het is gewoon volle bak erin. En we zijn een volle bak ingong. En dat hebben we bloeden die in eigenlijk. Was ze oppermachtig eigenlijk tijdens de Olympische Spelen? Ja. Ja, zeker. De eerste dagen zeker. En het belangrijkste kwam Marit zelf mee. Die zei, nou, we waren aan het trainen daar en dan is iedereen aan het trainen. Iedereen wil de wedstrijdjes winnen. En dan ga je napraten erover en dan is het van, ja, dat kan ook beter. Op een gegeven moment zei Marit, we gaan gewoon voor wat gemiddeld goed is. We hebben hier genoeg gevaren. Als ik 75% van de kruisraken goed heb, hoe ik vaar, dan ga je winnen. Dus accepteren dat er af en toe iemand voor. Nou, dat was ook die eerste dag. Dan kom je niet eerste boven, maar wel 5e of 4e. Ja, en dan heb je hele goede dagen. En zo is het eigenlijk gaan lopen. Maar dat was... In de weken daarvoor zei Marit dat op een gegeven moment... Ja, we moeten stoppen met alles perfectioneren. Dat bestaat niet. Als Marit dat zegt, dan zegt dat wel echt wat. Nou, zeker. En dat was een grote stap voorwaarts. We hebben echt een paar van die momenten gehad dat we dachten van... Hier wordt een stap gezet en daar was er één van. Dat was belangrijk. Daarom word je zo dominant. Omdat iedereen zit te zoeken naar het perfecte. Maar dan ga je ook perfect missen af en toe. Ja, mooi. Tegeltje, ja. Ze zielde heel stabiel. Haast alles in de top. Vooral ik nog eens dat de concurrenten eigenlijk... Ik nog eens een keer vrij gauw in het begin min zielden, Roelof. Nee, dat denk ik net. Nee, je maakt het toch zelf dan. Nee, want je weet in het begin van de week net wie uiteindelijk je concurrent wordt. Dus je had gewoon iets in je wedstrijd, je had die constant hier nodig. Ja, god, maar dan noemen ze 2 rijden wie al vrij gauw grut. Ja, maar kist het die 2 wedstrijden verliezen. Dus het is, op de laatste dag kist het naar voort, Jan. Dus het had helemaal geen zin om in die stand te gaan van, de concurrent en ik ga een overskill en ik had het. Nee, dat werkt echt net. Want ze zeggen wel, wie ik dominant, het is ik dominant, maar het is net zo dat maar het 2 keer zo goed is of 2 keer zo snel is. Dus de verschil met eigenlijk heel iets. Nee, zeker niet. Nee, want dat wordt heel vaak zo. Dat je denkt, dominant en ze wint wel. Maar de verschillen binnen helemaal net zo groot. Alleen omdat zij consequent crack die 2% wint... of consequent crack 5e wordt... in plaats van in je eerste en in je 20ste... dan liep het aan het einde van de rit liep het heel dominant. Maar verschillen binnen helemaal net zo groot... dat je ze kennen van, die wint op besloffen. En dat, ja. Dat wie dan het moment tijdens die spelen... dat is toch, nou pak ik hem wel. Nou... Dat is het wat Jaap en Roelof terecht zei. Het verschil is net zo. De beste jaren het ontwerpen, krek een beetje. Maar er moest echt volle bak aanstaan. Goede starts, goede snelheid. En dan uiteindelijk ontstaat er een verschil. Ik terug de consistentie van presteren. Maar dat de hele... je weet
je weet er van tevoren wel je kan winnen, maar je weet echt wat Roelof zei in je slechte dag. Dus je kunt net winnen op in je dag, maar je kunt wel verliezen op in je dag. En wij moeten gewoon 6 dagen goed wezen. Dus je staat elke keer wel on. Dus je hebt wel zoiets van, ik kan hem wel winnen, maar je realiseert ook wel dat het heel snel door de kant op ging in. Dus je bent gewoon heel erg gefocust op je taken, wat je moet doen. En op een gegeven moment, toen kwam er heel veel media-aandacht voor mezelf. Omdat ik zag 4 voorstoen en ik zou dan de beste zielste worden. Dus in één keer hier links maar rubberboten om je heen, die de hele tijd het wetten stikken voor. Dus ik kon helemaal niet meer normaal onder de wien varen. Want wie al je mijn roeren zwitten kon helemaal geen grip meer krijgen. Ik kon letterlijk het wetten net meer zien, want het lijn al je cameraboten voor. Dus ik ging gewoon letterlijk in. En toen hier was iets van, shit, focus. Dus het werd wel moeilijker, makken de laatste paar dagen. Continu een drone boven je hollen, helikopters, rubberboten die je zicht blokkeren. Dus het werd wel iets moeilijker na het einde van de speel. Hoe hast je die laatste dagen belibben? Want dat wie natuurlijk eigenlijk al zat als de voor de mailrace al zo goed als wist van goud. Hoe ging dat rond daar? Ja, daar heb je de focus wel wat voort. Want gewoon kijk gewoon weer naar de familie daar en liet ze Jessie Shen. En dus toen hier kijk ze iets van Dat is wel bizar wat aandacht en spanning doet. Dus ik hier meer zoiets van, lid die race maar terug in en ging naar Parijs, feestje vieren met Jan. Ja. Maar... Toevallig maar Jan. Ja. Had hij van feestjes? Ik jette dat een goed feestje weer. Ja, daarna ben de regels die ik een stuk strenger ben in het hele Team NL huis. Maar ja. Lid Jan van der Bij, want ik je het hoorde, roeier lid die maar feestjes vieren. Het wie dus eigenlijk een heel nuver eind van de speel. Nou ja, het perfecte einde eigenlijk. Want we wisten, Marseille weer gewoon een hele uitdagende plek. Is maar de win weer. En dat is wat Jaap zei. Het weer gemiddeld goed. Want Marseille weer zo uitdagend. Dus de koers makkelijk eerste worden, maar ik laatste. En toen dacht ik, dat willen we eruit hebben. Kunnen we een route vinden, we hebben gewoon gemiddeld goed binnen. En dat je af en toe accepteert dat hij een heel veel risico rint, maar wel voor je is. Maar die had dan ook, door dat volle risico, ook de kans om weer makkelijk laatste te worden. Dus daar hebben wij dus maar een waai van gemiddeld gewoon goed en de rest op snelheid oplossen. En toen gingen we echt van overtuiging, oké, dan kunnen we echt mooi de melrace nog te gaan winnen. En dat gebeurde uiteindelijk. En daardoor werd het gewoon werd de melrace een stuk leuker van. Ja. Dat er net zo volle druk op zit. Ja. En wie vanuit de climax? Sorry? Nou, wie vanuit het euforische moment van ja, het is definitief. Ja, toen we moen hier voor de melrace al, ja. Ja, precies. Dat wie het moment. Ja. Wie was er het wakker goud, 1 keer zilver en 1 keer brons? Nou ja, die 2 laatste meer van losers natuurlijk, maar die andere 2, wat wie eigenlijk... Zou het zelf. Ik van de Horst hier in zit, die had een lading van zilveren medailles. Ja. Dat is wel een beetje gemeen, zit ik me nou in hier te bedenken van maar oké. Maar dat weer wel altijd mijn uitspraak. Er is maar in je plek die telt. En het is belachelijk dat op het podium treden had. Maar ik denk dat je jezelf wel viste kwad doet. Want je elke keer... ik bedoel, je jaagt je droom nooit. En net Ian had de garantie op succes. En om je droom na te jagen, daar heb ik heel veel respect voor. En ik denk, ik ga heel veel werk verzetten. Ook voor die 2 en treden. En daar ben ik wel trots op. Je zult jezelf ook wel te kwad doen om hem net mooi te tellen. En welke wie mooier, die van Rio, goud of de laatste? Wow, ja. Ze shit ik even om haar heen. Zo van, help me. Nee, nou ja, het is maar... deze is wel heel mooi. Maar voor Nederland, mijn eerste coach zei altijd... Ja, je Nederlanders bent te soft. Je bent al 2e of 4e. Er wie ik al 80 jaar in goud wonen in een sealboard. Dus voor Rio, om dat te terugbrengen en te zeggen van... dit is wat we binnen... was je 16 maanden in Rio wennen. We hebben meteorologie gestudeerd, de stroming in het wetter, hoe en der. En uiteindelijk om deel te lezen van de goud te winnen, dat weer wel mooi in. Ja, ik was even naar je muziek daar, maar ik wil maar vast weer even een teaser dan. Ik ben zo benieuwd, Roelof. Ik ben zo benieuwd. Wat is dit voor toneelstuk? We hadden kijk online wat we doen. Nee, ik ben zo benieuwd of Marit Bouwmeester toch je het maar ziel. Juist, daar ben ik heel benieuwd naar. Want er is nou de beste zielster alle tijden op de Olympische Spelen. Maar eigenlijk is nou net de beste zieler alle tijden. Nee. Er is eentje, Ben Ainslie. Toevallig is die ik nog wel aardig hoor. Dus is de vraag... Gist nou nog terug, maar zullen we dat dan in bewaring nog? Doch we dat naar de plaat. En die is van Tom Petty en de Heartbreakers. I Won't Break Down. Well, I
Petty en de Heartbreakers, I Won't Break Down. Waarom? In de sportkantine van Dynam. We komen, ze staan gewoon in de eindsprinten. Der eindsprinten nog altijd aan tafel. Marit Bouwmeester, Roelof Bouwmeester en Jaap Sielhuis. Marit, we hadden harkens de joggers lekker maken. Maar de vraag der vragen. Oh, ja. Gisto terug als Zieler of horst op? Nee, ik weet het oprecht zelf nog net. Nou. Nee, want ik ben echt... ik krijg die vraag nou heel vol, hè. En ik ben nu 20 jaar lang heb ik dit fulltime in Topsport West. Allereerst maar jagen. Nooit echt op vakantie, want ik denk, ja, als je op vakantie bent, dan kun je trainen. En nou voor het eerst dacht ik ook, doe het even rustig aan. Ik kom altijd met mijn dochter te creëren. En nooit te van, ja... wil ik het nog een keer doen of net? Want ik vind topsport het mooiste wat er is. Ik denk dat ik nog fjouwerieën wil in mij ha. Want als het dost het voor fjouwerieën om te mij Los Angeles 2028? Of kist ik toch nog in je seizoen of 2 seizoen? Nee, voor mij zou dan de fjouwerieën commitment wezen en volle bak gaan voor Los Angeles, ja. Maar dat is denk ik wel een behoorlijke commitment waar je goed toernooi willen denken. En nou weer privé roen het ook wat oors dan ik voor eigen hier. Dus ik wil gewoon even de tijd nemen om een goed toernooi te denken. En te zien wat ik wil gaan doen met mijn sport. Ja, maar over veel ruimte wij maar best bij die vrienden. Wij dat bedoel ik maar die privé. Wie wil een momentje trouwens als dat wil toch al even naar boeten brengen, hè? Bewust of net? Ja, ik wil... Is dit niet van de negativiteit, dus dit drink maar even in. Ja. Nou, het is natuurlijk een behoorlijk privé situatie, dus ik wil direct net te volle OEC zijn. Maar ja, het is wel een tijd van uiterste West. En ergens word je het ook wel, je krijgt de hele tijd de vraag van, oh, je stroom je sport of nou, het was erbij, wat leuk. Wist oh, ja, dat ken ik trouwens. Dus, maar goed, ja, het leven gaat gewoon met ups en downs en tegenslagen ja, erbij. En helaas zit dit ook bij het leven. Maar ik neem ook gewoon even de tijd om ook over de sport nooit te denken. Wanneer komt het moment als straks van, ik maak de beslissing, ik haak een kroop terug? Of wist dat nog net? Nee, eerlijk gezegd weet ik dat net. Ik dacht, ik wil eerst even wat rust en dan vielen van, nou, mis je het of net. Nou, wie ik laatst in de gym en toen zei mijn fysieke trainer van, en mist het wel eens? Dat ik zei van, oh ja, toevallig, dacht ik van de morgen van, oh, ik mis het wel echt. Dus volgens mij zei hij, ja, dat betekent wel. Dus staat ik liek Jaap op bellen en Roelof op bellen, van, maar ze mist het, dus we gaan weer. Dus ja, ik weet het net. Ik denk dat ik nog makkelijk voor jou die zou gaan. Maar aan de andere kant gezien wist Jessie met aan zijn squallen. En ik ben 36 is het logisch om te stoppen. Maar ik weet het berecht zelf nog net. Nee, maar kunnen we dan misschien wel afspreken? Want wij gaan Jet, Ander en ik. Wij hebben een commitment van de komende fjouwerieën. Wij gaan Jet naar Los Angeles staan. Ja. Oh, je naar Los Angeles? Ja, dat is zijn. Jan van der Bijkert had hij zijn. Iepje Klevering, dit het nog net. Maar gewoon ik vrij gerut. Maar het Steenbergen, nou, dus misschien kunnen we hier nou machinaal praten dat het machinaal gaan? Ja, misschien een hoe ze daarop, wat is het, Venice Beach? Venice Beach, Team FRL-huis. Ja. Dat is zo mooi bij. Nou, Hasto, alles woen was binnenkist. Ja. Toch, Roelof? Zij het alles woen wat ze winnen in. Jaap? Ja? Tinkst. Toch? Nou ja, er kan nog altijd een medaille bij, maar... Ja, oké, maar ja, dat is dan alweer dubbel. Ja. Dat is namelijk net helemaal wie dat toch alles winnen kist. Wat we nog een mooie prijs, Verdij. En daarvoor is hier deputaire Abel Koistra. We vregen hem eventjes naar voren. En dan wouden we u, meneer Sielhuis, even vragen om even plaats te nemen voor de... Staat nog een kruk achter. Ja, u hoeft niet de kantine te verlaten hoor, maar dit is Abel Koistra. Hij is deputaire van de provincie Friesland. En hij had nog een mooie verrassing voor je. Ja, zeker. Ik ga een briefje erbij, want het is heel officieel vanzelf. Ja, want formeel oppakken. Ik heb een prijs die hebben we al sinds Jochentje 24 al in het lippen op. Zoek ik even naar de interviewers wie toen de winnaar. Jan Kostelijk. Nee. Net? Ik had van de morgen opzocht. De juster. Ja, een hele goede tariening. De tariening markeert Jerik al. Sinds 1924 gaan wij de Friese Sport Euvenprijs. Ja. En de eerste winnares, dat wie Atje Keulen-Deelstra. Oh. Nou, dat is nog wel bekend in WFC. Wow. En die had natuurlijk ook heel wat bereikt. Ja. Maar het is een hele grote eer dat we samen naast een haast dwarfgenoot zitten. Werk je Watten? Werk je Watten, Wastinjes. Ja. Mijn oudste broer had nog zelf bij Marit in de klas zitten. Dus het is een lietse wereld, zie je dan maar weer. Maar in 96 Marit wist al ontzien in Grauw. En de gongstal op in Tretjen, zie je al in het kernteam. 2003, dan is al meer dan 20 jaar in. Ja, ik wil het net invrouwen. Dit is al mooi. Nee, zit in het kernteam, volgens mij.
met een goed zitten. En dat diest ik al maar het EK, toen de jeugd-EK. En in tot en met 2010 ik op de internationale toernooien. Dus het best al druk dwaande mijn sport. Heel erg belutsen, zeer fanatiek. En echt vanaf 2008 ik het er net weer helemaal in voor want de negativiteit, dat zit toch wel echt wel aan die kant. Olympische Spelen, dat wie dan misschien nog wat misser. Maar daarna heb ik gewoon grote werk. Ik moest kwaad houden van de interviewers, van de heren. Maar ik had de palmares erbij gepakt. Ja. Dus krok ik wel even van, als ik dit helemaal opleppelen, dan hebben we het nijsblok van 12 hoeren net. Maar daar had heel wat medailles, ereplakken en vooral titels, NK's, EK's en WK's binnenhellen. Wij waren voor Friesland heel erg grutskop binnen. En natuurlijk de medailles op de Olympische Spelen als klap op de vuurpijl. Een bronzen, een zilveren en 2 gouden. Waaronder dit hier in Parijs, of Marseille, maar onder de vlag van Parijs. Ik nog zielster van het hier, van de vrouw. Ik bedoel maar, dat maakt net elke dag mij. Nou hebben wij een vakjury die elke hier de Sport Europrijs beoordeelt van wij naar Tagje had. En daar hak ik even een stukje tekst van de vakjury erbij. Daar zit ik heel vakkundige mensen in. Ik zie dat ik nog in even. Ja. Maar de vakjury is onder indruk van die als mens, mem en als sporter. En daar had een heel mooie eigen slogan. Misschien was mezelf ik nog verkondigen. Of maak ik het van? Oh, is het ik geloof niet in talent, ik geloof in keihard werken? Dat is hem, ja. Maar met deze slogan denk ik dat... En dat zou wie de vakjury het ik wel horen is... daarvoor best een groot voorbeeld van Friesland. Een sportvoorbeeld van... Dat je inderdaad net alleen nog maar talent... maar ik benam maar het werkje een protte bereiken kennen. En... daar is de vakjury wat het gauw in is, had je het. Dat er eigenlijk met dit hier, eigenlijk maar in deze Friese Sport Europrijs winnen kon. En dat wist ook Marit Bouwmeester. En bij deze wil ik die hartelijk dank, zeg ik namens de provincie. Want eerst natuurlijk feliciteren, maar ik hartelijk dank zeggen, want soms zit topsport, ik wil eens wat onder druk. Landelijk, maar ik wil eens provinciaal. Maar volgens mij is het ook een icoon en ik heb het voorbeeld dat topsport helpen kan om ik breed sport te stimuleren. En dat waarderen wij zeer vanuit Friesland. Dus we hebben een protte budget van de Friese sportwereld. En dat bestuurt ik nog steeds. Vraagteken dat de carrière ik nog misschien nog terug gaat. Maar we willen je hartelijk dank zeggen en feliciteren met deze prachtige mooie Sport Europrijs. De Sport Europrijs van 2024 is voor Marit Bouwmeester. De Pimbulier. Eerste reactie? Ja, nou, echt een eer. Echt een eer. En supermooi winnen, dankjewel. Ja. Is het, want we proberen het natuurlijk een beetje geheim te houden. Is het stiekem, even eerlijk, is het toch dat deze prijs krijgt, hoor? Nee, maar ik zie wel iets op LinkedIn, een tag van Europrijs. Ja. Dus ik dacht, we de prijs nog verdeeld. Is de sport... moet ik mijn best dan ergens voor? Is de sportgala? Dus nee, echt een ontiegelijke eer. Ja, vorig jaar dat jullie het Anam aanvoeren, maar dat is een mooi rietje. Maar je kunt een deze zaak, maar Sven Kramer, Epke Zonderland. Ja. Het is een fenomenaal rietje qua Friese spotters wat dat betreft. Nou ja, wij vinden dat ook absoluut. Dat stoot erbij juist. Ik hoest richting u als parse omgang best, maar ik hoest er altijd iets in naast. Dus haast hem wat mij betreft te verdienen. En deze prijs, is natuurlijk saffel mooier als een Olympische medaille. Ja, je doe je het voor. Ja, absoluut. Ja, wat is nou de mooiste prijs die je ooit woen hast? Ja, de Europrijs. Ja. Het budget net dat wij en de jury van de Europrijs die nou richting eind carrière trillen. Want een Europrijs, Jelle Danema is ik nog altijd coach. Die wordt echt Utrecht om sporters die nog actief binnen. Maar in ieder geval een prijs die het bij de beste zielster van de vrouw Tuchet, denk ik. Ja, hast het goed stilhouden, Rolf. Bedankt. Ja, ik wist van niks. Dan wist het van niks? Ik hoor hem... Zie erin complot. Van niks, dat wist Hij had een goede pokerface. Ja, het is wel verrekte goed liegen, inderdaad. Ja, het is geen sollicitatiegesprek, hè? Nee. Nog even, Koostra, je neemt de e-set van Marit voor de breedte sport. Doel je dan ook bijgelijks op het zielcentrum in Grauw? Dat de namen van Marit Bouwmeester draagt?
Ja, onder andere, maar we hebben wel eens de discussie, zowel nationaal als provinciaal, wat is de meerwaarde van topsport? Nou, ik denk dat oude sportzimmer vaardig uitsprutsen heeft van dat topsport er echt wordt rendeert en ik een bijdrage heb op onze maatschappij. En ik denk inderdaad in het bijzonder van het Zielcentrum. Wij ben ik gewoon wettersportprovincie in de provincie Friesland. En dat willen we graag zo houden. En ik denk dat, wij hadden wetter er direct voor. Laten we die goed benutten. En dan heb ik wel een icoon nodig die dat ik een beetje als boegbeeld stimuleert en motiveert. Maar toch nog even... Daarop opvullen mooi, want dat had Marit net verteld. Ze is misschien ook te beskieren om dat te nemen. Maar ze is ook heel druk mooi een initiatief voor haar eigen academy om de zielsport dan met name wat toegankelijker te maken voor jeugd en jonge ben. Want zielsport had toch altijd nog wel een beetje dat elitaire. Het is een moeilijke sport om te beginnen, want zodra je serieus wordt, dan heb je materiaal nodig, een boordje nodig. Duur. Ja, maakt het duur. Dus ik wel een beetje een hele elitaire familie, toch? Nou, dat is een hele andere discussie. Ik denk dat wij een redelijke uitzondering op de regel binnen. Maar het is wel jammer, want het is een mooie sport. Het wetter is mooi. Dus we hebben ook eens het beter vertellen. Maar het neemt volgens mij het initiatief om dat toegankelijk te maken voor volle meer jeugd. En voor volle... Ik zie het nog even te denken, want we hebben toch een BBB hier rond tafel. Dat kabinet had natuurlijk wel bezocht te bezuinigen op de BTW-verheging. Maar het zit toch even politiek? Ja, maar de Friese Wieken weer even aan tafel. Maar daar stond ik heel hut van maken, hè, om de vastwaardigheid dat die BTW-verheging aangaan. Waarom eigenlijk? Is dat zo belangrijk? Dus mijn Prinsjesdag weer een initiatief en was opkomen voor de sport. En tuurlijk, want sport is voor iedereen. En net alleen is ik voor de topsport. Maar juist, wij ben ik begonnen bij die lokale vereniging. Ja. En dus het is natuurlijk bizar dat je de BTW-vereniging toch, terwijl je een gezond en sterk Nederland willen, waar het contraproductief is. En waar het gewoon net meer normaal is dat ben gewoon je sporten of sportbesjennen voor een gezin. Waar aan alle kanten rekken wordt. Voor zowel sport mooi van als je. Dus ik dacht, dat is gewoon contra eigenlijk van wat we willen bereiken in deze samenleving. En volgens mij moet sport voor iedereen wezen. En daarom ga ik me daar hut van maken om het in een BTW-verheging. En dat is echt in lijn met Roelof zei. Ik heb weer al mijn initiatief starten naar de Bouwmeester Academy om ook de zielsport toegankelijker te maken. Dus daar ben ik volle bak mee bezig en beginnen we aanstaan in Den Haag. En dan zie ik nog even naar de directeur van de sport hier in Friesland. Dus dan wil ik heel graag in Friesland komen om hier gewoon de grenzen voor te houden, de financiële grenzen voor te houden. Maar ik dacht dat wat oors, dat was de politiek hier volgens mij. Dat denk ik. Net? Nee? Nee. Maar ik heb hartstikke dankzij van je komst. Gefeliciteerd met die prijs. Abelkoorst, de deputaire, ik bedankt. De prijs die u trouwens namens Sport Friesland, dit is de uitzending ik mij mogelijk maken, maar we kennen benieuwd Topsport Noord. Ik nog bedankt. De sportvereniging Dijnem, waar wij graag dankzij voor de hartelijke ontvangst. Ja. Applaus. Want dit wie hem dan. De eindsprint van Omroep Friesland, waarin we waarom hebben op het Frieske sport hier van 2024. En als je de seizoen weer waarom Sjen Wolle kent op YouTube, op onze website omroepfriesland.nl. En hij stiert ik als podcast op jouw favoriete podcast app. Kist maast in de auto waarom hij Den Haag en waarom luistert wordt. En natuurlijk op Spotify. Ja, daar kun je dus alles zien en waarom je als Bigeliks die uitreiking van de Oeuvreprijs on Marit Bouwmeester. Dank aan alle gasten, aan alle sporters die je heen kan binnen. Dank aan Jim nog eens. En uitname van Omroep Friesland alvast een heel noffelijke ierwiksel en graag ont takom hier.